Dames en heren, goedemiddag. Hartelijk welkom namens de Vereniging van Suriname en het Internationaal Instituut voor Scientific Research. Welkom bij het debat. Adieu aan de Nikkers, Koelies en Makambas. Toen ik dit de eerste keer zag, dacht ik van hey, geweldig. Het is een titel die prikkelt. Ja, het prikkelt. En dat vond ik direct leuk. En ik denk dat uw aanwezigheid hier vandaag toont geeft dat men graag debat wil in de Surinaamse gemeenschap. Het debat over ons soort mensen wordt wel gevoerd, maar dan boven onze hoofden, zonder ons. En dan meestal tussen voormannen van de politiek en noem maar. En de mensen zelf, die komen bijna nooit aan het woord. Weet je, dus in een tijd waar je opvattingen over culturele identiteit en normatieve nationale waarden, die worden steeds meer tot kwesties. Hè? Ze worden tot kwesties verheven in politieke en culturele debatten in Nederland. En vooral politici die menen dat de multiculturele samenleving mislukt is. Weet je, vooral aan die moeten wij juist tonen dat dat debat nog niet afgelopen is. We moeten juist tonen dat we dit debat willen voeren en overal en altijd in al zijn facetten op de agenda plaatsen. Weet je, en ik denk dat het onze taak is om ervoor te zorgen dat die discussie over ideeën en over tolerantie en verschil, weet je, zich beweegt naar het opbouwen van een gedeelde, want iedereen moet dat delen, een gedeelde maar een strijdlustige democratie op cultureel niveau. Het is daar niet te verstaan? Lames. Je hebt een feedback. Oh ja, oké. Okay. Ja. Weet je, daarom zijn we bereid om iedereen een podium te bieden. Die angstvalligheid wil afwerpen, die schroom wil afwerpen en die terughoudendheid opzij wil zetten. Om zich te uiten in het maatschappelijk debat, hè, over de positie van ons soort mensen in Nederland. En wat ons betreft gaat dit debat vanmiddag over culturele verankering. Met je cultural grounding, de positionering en het verschil, het anders zijn. Het gaat over hoe esthetische en andere culturele verschillen ontstaan. Het debat gaat over wat ze betekenen en voor wie wat betekent. En hoe ons soort mensen en hun culturele bagage gerepresenteerd worden. En dat in het bijzonder in relatie tot de actuele en de dominante waarden en normen. Ik heb dat Sander Hira, dat is de eerste hier op rechts, en Francio aan de andere kant, bereid zijn om vandaag in debat met elkaar te treden over die thesis die Francio heeft opgeworpen. Joop Zwart zit in het midden, hij gaat het debat leiden, hij is de moderator, en aan hem geef ik nu het woord. Joop Zwart. En Sanju Hira, dank ook aan Mar voor de inbreng van het IISR. Ik hoop dat het debat boeiend en verhelderend zal zijn. Francio heb ik voor het eerst ontmoet toen hij op Sint Maarten onderzoek deed voor zijn proefschrift. En wat mij toen direct al opviel, was de manier waarop hij zijn denken onder woorden bracht. Zijn taalgebruik was anders dan ik gewend was. En na zijn Chanting Down the New Jerusalem besloot Francio de Van Lier-lezing aan te grijpen om zijn zoeken naar andere woorden voor zijn wetenschappelijk werk naar voren te brengen. Hij gooide met het uitdagende adieu aan de Nikkers, Koelies en Makambas de knuppel in het hoenderhok en gooide de deur van het hok uitnodigend open naar de volgens hem groene weide buiten.
Dit had bepaald gevolgen, want de hennen en de hanen, of ze nu bruin, wit of zwart waren, voelden zich aangesproken en lieten dat merken ook. Jules leerde ik kennen toen hij hier in dezezelfde zaal de degens kruiste met Gert Oostindi. De vonken vlogen er vanaf, zodanig dat sommige aanwezigen in vuur en vlam raakten, anderen lang nasmeulden en weer anderen de pest hadden aan de brandvlekken op hun nette blazoen. Eén ding was zeker, ook Jules had een andere manier om zijn denken te verwoorden dan ik gewend was. Ik dacht een soort avant-garde te horen, maar het is wat Jules betreft zelfs een avant-garde. Francio en Jules gaan vanmiddag in debat met het adieu aan de nikkers, coulis en macambas van Francio als aanleiding. En Jules begint met zijn analyse en kritiek op de gedachten van Francio, waarna Francio hem van repliek zal dienen. En vervolgens is er eerst een korte discussie van zo'n minuut of 20 tussen de twee, die vooral gericht is op het verduidelijken van wat ze eerder zeiden. Daarna is er pauze. En na de pauze zal er discussie zijn tussen Francio, Jules en de zaal, u. En ik zal daarbij als een soort schout bij dag proberen om de gedachtenwisseling te begeleiden. Het is potentieel emotioneel geladen materie, maar ik reken erop dat u mij als oud frik helpt en toestaat om deze bijeenkomst ordelijk en helder te laten verlopen. Jules, aan jou het woord. Je hebt maximaal 25 minuten. Ik wil graag beginnen met mijn dank en waardering uit te spreken aan Francio Guarelli. Een wezenlijk kenmerk van een moderne intellectueel is de moed om het publieke debat aan te gaan over stellingen die je poneert. In de karakteristiek is het overheersende klimaat dat mensen uit vrees dat hun stellingen onderuit gehaald worden het publieke debat ontwijken. Francio toont met zijn houding aan dat intellectuele moed niet helemaal verdwenen is in de karakteristiek. Ik zal in mijn inleiding drie aspecten behandelen. De stellingen van Francio, mijn kritiek daarop en mijn alternatief voor die stellingen. Op 26 februari 2010 hield hij de tweede Rudolf van Lier lezing. Die lezing heeft hij in essayvorm uitgegeven onder de titel Adieu aan de Nikkers, Coulis en Macambas, een pleidooi voor de deconstructie van het rasdenken binnen de Nederlandse karakteristiek. Daarin stelt hij de vraag: hoe kunnen we in ons schrijven en onze wetenschapsuitoefening het rasdenken overstijgen? Om het concreter te formuleren, hoe kunnen we als 21ste antropologen die zich bezighouden met het Caribisch gebied ons ontdoen van de racistische termen nikkers, coulis en macambas die verbloemd worden door de raciaal ingekleurde concepten criolen, hindustanen en blanken? En zijn antwoord op die vraag is drieledig. De etnische categorieën zijn tot stand gekomen als gevolg van menselijke afspraken. Afspraken kun je verbreken als ze niet meer relevant zijn. Ten tweede, het kijken naar verschillen tussen mensen doet meer kwaad dan goed. Daarom zijn ze niet relevant. Daarom moeten we niet praten over verschillen tussen mensen. Daarom dus adieu. En derde, iemand is niet blank of creool. Iemand wordt tijdelijk blank of creool door interacties. Hoe werkt hij dat uit? Hij schrijft, het indelen van mensen in zwart, bruin en wit is een menselijke waarheid, afspraak. Hierbij gaat het om afspraken die onder de loodzware druk van slavernij, racisme, contractarbeid en koloniale uitbuiting tot stand zijn gekomen. Raciale indelingen zijn symbolen van een historisch ballast die we nog steeds meedragen en moeilijk vanaf kunnen komen. Als kritische wetenschappers moeten we ons continu de vraag stellen of deze waarheden, afspraken over wat we als belangrijke verschillen tussen mensen binnen de wetenschap aanmerken, nog bruikbaar zijn. Hij stelt ook dat er buiten ons etnisch klassificatieschema geen Hindustanen, Creolen of Blanken bestaan. Feitelijke identiteiten zijn louter wetenschappelijke concepten van ons schema. Gesocialiseerde manieren van kijken en beoordelen binnen de wetenschap om de dynamiek van de samenleving te beschrijven. Een kwestie van afspraken. Mensen dus die etniciteit in hun begrippenkader hebben opgenomen, hebben een probleem. Ze hebben een verkeerde visie op de werkelijkheid. In werkelijkheid bestaat er geen etniciteit. De oplossing is eenvoudig.
zegt Francio. Door adieu te zeggen aan Nickers, Coulis en Makamba in ons wetenschappelijk schrijven en denken, zullen we ook vaarwel zeggen aan de reificatie, essentialisering van Criolen, Hunnestanen en Blanken. Met andere woorden, gebruik geen etnische klassificatie, weg met de termen zwart, bruin, blank, moslim, hindoe of christen. Wat we nodig hebben volgens Francio is een theorie van het subject, waarin wij subjecten zien als chemische en biologische processen zonder een onveranderlijke raciale kern of einddoel. We zijn tijdelijke configuraties van atomen, lichamen geëquipeerd met praktisch en reflectief bewustzijn die voortdurend in wording zijn. Wat is nu de betekenis van zijn stelling? Alex van Cyprian geeft aan wat die betekenis is in de flaptekst van die essay. Francio Guadeloupe, zegt hij, gooit de knuppel in het hoenderhok van niet alleen de witte Nederlandse karabistiek, maar eveneens van zwarte identity politicians. Beide zouden nu toch eens hun terminologie en daarmee hun blik moeten gaan deracialiseren en daarmee de flexibiliteit van mensen in de alledaagse praxis te leren zien en in plaats van de verhullende starheid van het wetenschappelijk en activistisch conceptuele discours. Ik kan hem alleen maar gelijk geven, zegt Francio. Volgens mij is er iets aan de hand. Oh. Maar lezen, waardoor het sneller tot je doordringt en misschien is het nu even langs u heen gegaan. Ik hoop dat ik het even weer terugpak zo met u. Ik zou het zo doen dat je, zo met, dat je het afmaakt ja, en dat je zo meteen punt voor punt nog eventjes zegt wat de quintessens is. Ja. Dus je moet daarop kijken. Goed, Van Cyprian zegt eigenlijk, nu heeft hij eigenlijk een hoop moeilijke woorden geleerd. Ik ga het even vertalen in zoals ik dat zelf vat, praktisch van Cyprian zegt. Cyprian zegt eigenlijk, activisten die het racistisch establishment in Nederland aanklagen vanuit het concept van zwart bewustzijn en black identity, moeten ophouden met hun geklaag over racisme. Want mensen hebben allang geen etnisch bewustzijn meer. Hij zegt het in wat moeilijke termen. Maar dat is geloof ik ook het kenmerk van de academici in Nederland. Simpele gedachten zo moeilijk mogelijk formuleren. Ik ga een wetenschappelijke kritiek geven op de stellingen van Francio. Daarna zal ik ingaan op de belangrijkste relevantie van die stellingen en een conclusie trekken over de waarde daarvan voor de strijd tegen racisme. En daarbij ga ik ervan uit dat Francio en ik aan dezelfde kant van die strijd staan. We verschillen in strategie. Maar ik ben er diep van overtuigd dat hij precies hetzelfde wil als ik wat betreft de strijd tegen racisme. Ik heb 3 punten van kritiek op de stellingen van Francio. Eerst is dit. Een wetenschappelijke stelling moet getoetst worden met empirisch feitenmateriaal. En mijn eerste kritiek is dat zijn stelling de empirische toets niet haalt. Zijn stelling wordt tegengesproken door feiten. Mijn tweede punt van kritiek is dat hij grote theoretische en methodologische fouten maakt. En ik noem er 2. De conceptie van een mens als een collectie van atomen in plaats van een mens als een sociaal wezen dat historisch gevormd is. En een andere fout, dat die beeldvorming van mens over een omgeving beschouwt als een statische eigenschap in plaats van als een opvatting die onder invloed van sociale omstandigheden kan wijzigen. Mijn derde punt van kritiek is dat zijn analyse leidt tot een beleid dat de emancipatie van de zwarte gemeenschap remt in plaats van bevordert. Ik ben ervan overtuigd dat dat niet zijn doel is en dat hij zich oprecht inzet voor de emancipatie van zwarte mensen. Maar ik wil beargumenteren dat zijn analyse ingaat tegen die intentie. Nou, laat me die kritiek uitwerken. Zoals ik zei, een wetenschappelijke argumentatie toetsen met stellingen, met empirisch materiaal, feitenmateriaal. Dus de eerste toetsing is, als Francio stelt dat etnische klassificatie het resultaat is van een afspraak die mensen met elkaar gemaakt hebben. Let wel, het gaat niet hier om zomaar een aanduiding van een object, zoals een stoel of een bank. Maar de verbinding van de termen etniciteit, blank-zwart, met waardeoordelen van goed of slecht, van inferieur of superioriteit. Die verbinding is het resultaat van afspraken die tot stand zijn gekomen, zoals hij zegt, onder de loodzware druk van slavernij, racisme, contractarbeid en koloniale uitbuiting. En ik zeg nu, wanneer zijn die afspraken gemaakt? Waar zijn de feiten die aantonen dat deze afspraken ooit zijn gemaakt? Als we dat empirisch toetsen, dan blijkt namelijk, wij willen als wetenschappers natuurlijk heel precies zijn, we willen weten waar en wanneer dit soort afspraken gemaakt zijn. En wat wij zien is dat die afspraken niet gemaakt zijn, die zijn opgelegd. En als ze opgelegd zijn, dan is het een hele andere verhouding dan als mensen zo willekeurig afspraken met elkaar maken.
En dat ze opgelegd zijn, dat kan niemand ontkennen. Ik neem een voorbeeld van de wetgeving tijdens slavernij, waarin in slavenwetten is vastgelegd, niet afgesproken, opgelegd, dat zwarte minderwaardige wezens waren. Ze was in de vet vastgelegd. Daarom mochten ze geen schoenen dragen. Daarom moesten ze nederig zijn als ze een blanke op straat tegenkwamen en hun ogen neerslaan als bij een ontmoeting. En we lopen alle andere bronnen na in de feitenmateriaal, in het historisch feitenmateriaal, waaruit blijkt dat die hele terminologie niet is afgesproken, maar is opgelegd. Ik wil een klein voorbeeldje geven van hoe dat nou werkt met een voorbeeld die aantoont dat niet alleen de terminologie is opgelegd, maar met name bij de Afrikaanse mensen daar ook nog een grote misdaad tegen de menselijkheid heeft plaatsgevonden, waarbij cultuur, taal, godsdienst op allerlei mogelijke manieren is kapot gemaakt, waardoor het heel gek werkt vandaag de dag. Kijkt u maar even met me mee. De man die u op deze foto ziet. Nou, nu kijk ik wel even mee, want dat is wel belangrijk. Kijk, deze man, als ik zou zeggen, hij heet Jan-Peter Balkenende, zou u lachen, want een Chinees heet Deng Xiaoping, Mao Zedong, maar geen Jan-Peter. Ga even kijken naar de volgende. Als ik zou zeggen dat deze man heet Rajkumar Chandrasingh, kan niet een blanke man heet Alex van Stipriaan of Gert Oost-Indie of Jaap Zwart, maar niet Rajkumar Chandrasingh. Laten we kijken naar de volgende. Als we zeggen dat deze man heet Ranama Kwame Badunga, zijn er mensen die dat misschien gek vinden. En het niet gek vinden dat hij heet Francio Guadeloupe of Delano Vera of Artwell Kane of zo. En dit laat zien op een hele eenvoudige manier dat wat er gebeurd is met de mentaliteit en de geest door slavernij en de associatie en het ontrukken van cultuur, dat dat een bewust proces is geweest in de afgelopen eeuwen en die tot de dag van vandaag nog doorwerkt. En ik neem een eenvoudig voorbeeld, dat is de naamgeving. Maar die naamgeving was een uiting van een misdaad tegen de menselijkheid, waarbij Afrikanen niet alleen beroofd zijn van hun naam, maar ook, zoals ik zei, van hun cultuur, taal, godsdienst enzovoort. Laten we naar een ander punt gaan. Francio schetst het voorbeeld van een leraar en zijn leerlingen in een klas op Aruba die lovend zijn over het koninklijk huis. Het koninklijk huis is cool. Er is geen discussie over de kosten van de monarchie of de vraag wat het kost of het wel of niet democratisch is. Het gaat om stijl. Maxima is de bom. De docent en de leerlingen van alle etnische groepen in de wereld, zwart, bruin, blank, die vinden dat het is in de moderne jongere cultuur stijl. Etnische identificatie speelt geen rol. En hij concludeert, zo praten hedendaagse tieners nu eenmaal over het koninklijk huis als ze zich op hun gemak voelen. Dan gaat het er niet om of het koninklijk huis wel of niet afgeschaft moet worden. Het gaat niet om hoeveel ze kosten. Het gaat ook niet om de zware kost, zoals principieel wel of niet kiezen voor een constitutionele monarchie. Het gaat om stijl. Hebben prins Willem-Alexander en zijn echtgenoot Maxima stijl, want zoveel betekent, wat zoveel betekent als dat zij zich mediageniek in de formats van commerciële tv en roddelblad in te passen zijn. Dan hebben zij die goedkeuring van de tieners. Al het andere is typisch Haagse en salonveehige praatjes. Boring, om het in tienertaal te verwoorden. Dus mensen als ik die stellen dat bewustzijn gemanipuleerd kan worden, hebben ongelijk. Alex van Stipriaan noemt dit de flexibiliteit van mensen in de alledaagse praxis. Ze hebben geen last meer van etnische identificatie. Jonge mensen kijken naar stijl en dat is een eigenschap geworden. En mijn antwoord is als volgt. Beeldvorming is geen eigenschap, maar een mening. Dat wil zeggen dat die mening morgen kan veranderen als de factoren die die mening beïnvloeden veranderen. Als het een eigenschap is, verandert het niet. En het mooie van de wetenschap is dat we niet volstaan met wel eens of niet eens. We zijn op zoek naar manieren om dit soort stellingen te toetsen. Hoe kunnen wij nou toetsen dat stijl boven etnische identificatie gaat? Nou, dat kunnen we met experimenten doen. Stel dat we de leraar, een sympathieke leraar, de kinderen op Aruba deze twee beelden voorleggen. Barack en Michelle Obama en Alexander en Maxima van Oranje. Zoals u ziet hebben de Obama's in vergelijking met de Oranjes eenvoudige kleren aan. U ziet het, hè? Als we de kinderen op Aruba zouden vragen, wie vind je de bom?
Wat denk je dat ze zouden zeggen? De Oranjes of de Obama's? Als we die test hier in deze zaal zouden doen, wat zou de meerderheid zeggen? De Obama's of Oranjes? Zou de jongeren stijl boven etnische identificatie laten prefereren? Ik denk het niet, maar het is een experiment. Die kan je rustig uitvoeren. En daardoor kun je toetsen of wat wij zeggen wel of niet kloppen. Want als zo'n Maxima een mooie jurk dragen dan Michelle Obama, ik durf te wedden dat zij voor Michelle Obama kiezen en die de bom vinden, omdat ik denk dat etnische identificatie boven stijl gaat en dat getoetst kan worden. Oké, laten we een ander experiment doen om te zien dat de manier waarop jongeren praten over koninklijk huis geen kwestie is van de eigenschap van de jongerencultuur, maar een kwestie van meningsvorming die manipuleerbaar is. En het doel van dit experiment is vast te stellen of de mening van de jongeren zou veranderen als we andere informatie zouden geven. Stel dat we zouden laten zien met filmpjes, niet met woorden, niet met ingewikkelde terminologie, maar met iets wat jongeren kunnen zien en begrijpen, foto's en woorden. En dan we een aantal ideeën zouden uitleggen dat in beschaafde landen mensen hun eigen leiders kiezen. Dat democratie een kenmerk is van de moderne beschavingen. En we zouden de foto's laten zien van alle niet gekozen leiders, ook met mooi geklede, aangeklede vrouwen aan. Stel dat we een stuk uit de documentaire laten zien waaruit blijkt dat prins Bernhard een hooggeplaatste crimineel was die smeergeld had geaccepteerd, waar een kleine crimineel voor in de gevangenis was beland. Stel dat we fragmenten hadden laten zien van de Britse serie die nu draait, de Tudors, over de moraliteit van koningshuizen, waar koningen om de haverklap vreemd gaan, afgewisseld met foto's van prins Bernhard en zijn buitenvrouwen. Stel dat we deze informatie zouden geven en dan vervolgens zouden vragen van hoe zou dat de mening beïnvloeden? Wij zouden die mening manipuleren. En de vraag is, zou manipulatie dan tot een meningsverandering leiden? Of, als het een eigenschap is van jongerencultuur, zou dat geen invloed moeten hebben? Ik wil die kwestie van manipulatie ietsje verder laten gaan. Neem het volgende voorbeeld. In 2001 heeft de Britse omroep BBC een documentaire uitgezonden getiteld Son of God, waarin op basis van historische bronnen een computeranimatie is gemaakt van hoe Jezus eruit zou hebben kunnen zien. De basis wordt gevormd door beschrijvingen over hoe mensen in die periode in die regio, Palestina, eruit zouden hebben gezien. En volgens de wetenschappelijke analyse zou Jezus er zo uitgezien hebben aan de linkerkant. Hoe wordt Jezus afgebeeld in de kerken van zwarte en blanke mensen? Hij ziet eruit als een Zweed, een Noord-Europeaan die nooit in Palestina rond het jaar 0 kan hebben gewoond. En dan moeten we ons als wetenschappers afvragen, waarom is Jezus veranderd van een Palestijn in een Zweed? Wat zijn de krachten die deze verandering wilden en waarom wilden ze dat? Hoe is die verandering tot stand gekomen en hoe hebben ze de beeldvorming zodanig gemanipuleerd dat in de kerken een heel ander beeld hangt dan in de werkelijkheid van 2000 van het jaar 0? En wat ik daarmee laat zien is niet alleen dat beeldvorming manipuleerbaar is en geen kwestie van eigenschap is, dat het een historische lading heeft, dat identiteit en mensen en terminologie die daarmee samenhangen afkomstig is, hè, vanuit een bepaalde historische periode en tot nu toe werk. God zeg. Sorry hoor. En op grond van die kritieken zeg ik van dat het theoretisch en feitelijk empirisch die stelling van Fransjo niet klopt. Dan is de vraag, is er een alternatief voor Fransjo's analyse die ons inzicht gaat geven over wat etnische identiteit is en hoe die identiteit werkt in een multiculturele samenleving? En ik denk dat het er wel is. Ik ga de kern daarvan even voor u schetsen. Ik noem het vooralsnog die theorie van sociale instituties en ik zal de hoofdlijnen uitgeven. We zijn bezig om die theorie te ontwikkelen naar aanleiding van een studie over diaspora gemeenschappen in de wereld en met name de Venezolaanse diaspora. Nou, wat is een sociale institutie? Het begrip stamt uit de sociologie en wel uit de tijd van de Franse grondlegger van de sociologie, dat is Émile Durkheim. Hij heeft een wat ingewikkeldere definitie, maar ik definieer sociale institutie anders dan Durkheim als een entiteit die waarden en normen overdraagt. Dus als iets wat waarden en normen overdraagt. En wat zijn waarden? Waarden zijn dingen die we belangrijk vinden. Taal, voedsel, kleding, cultuur, geschiedenis, noem maar. En normen, dat zijn gedragsregels. Dus regels die bepalen hoe je je gedrag
inhoud en vorm geven? Welke kleding draag je? Welke omvangvormen gebruik je? En nu zijn de sociale instituties zijn dingen, entiteiten, die die waarden en normen produceren, reproduceren en overdragen. Nou, laten we kijken naar wat voorbeelden van die sociale instituties. Zoals ik zei, je kan het vinden in de manier waarop je kleedt. Je kan het vinden in de kerken, je kan het vinden in de opvattingen over het leven. Je kan het vinden in rituelen. Op allerlei manieren vind je die elementen en daardoor wordt sociale institutie meetbaar. Je kan het aanraken, je kan het meten, je kan het tellen. Als we dus nu een discussie voeren over identiteit en over wat etnische identiteit is, dan is het niet een terminologische discussie. Het is een discussie over de vraag hoe die instituties die ik net noem, mag een moslimvrouw een hoofddoek dragen? Ja? Moet je in het onderwijs een andere opvatting over slavernijgeschiedenis zetten? Wat is je conceptie over zwart en blank? Dat zijn die discussie over identiteit gaat dus in feite over instituties. En die discussie over identiteit, daarvan heb je in Nederland twee stromingen. Ik noem het even grofweg. Je hebt natuurlijk allerlei varianten, maar even grofweg twee stromingen die tegenover elkaar staan. Die eerste stroming, dat is de dominante stroming. Die stelt dat Nederland een samenleving zou moeten zijn waarin diverse etnische groepen geïntegreerd moeten worden in een nationale Nederlandse cultuur. En daarom is de boodschap constant, we moeten integreren. Integratie is wat we nodig hebben in dit land. En over de vraag wat die nationale cultuur is en hoe die integratie zou moeten plaatsvinden, zijn uiteenlopende meningen, maar in die brede consensus over een nationale geïntegreerde cultuur heb je eigenlijk twee uitersten. Aan de ene kant heb je de PVV van Wilders, die stelt dat alle sociale instituties die uiting geven van etnische identiteit, van niet-westerse culturen, afgebroken moeten worden. Daarom moet je hoofddoek verbieden. Daarom moet je de groei van moskeeën verbieden. Het liefst verbrand je de Koran. Dus al die instituten die uiting geven van etniciteit, van een niet-westerse identiteit, die zou je eigenlijk moeten breken om te komen tot een nationale institutie en een eigen cultuur. Dit is heel goed mogelijk hoor. Dit is ook gebeurd in de kolonie. Waar, zoals ik zei, de Afro-Surinaamse cultuur is vernietigd. In de naam, in de taal, in de godsdienst enzovoorts. We hebben, als we diaspora-gemeenschappen bestuderen, bijvoorbeeld ik neem het voorbeeld van de Staatse gemeenschap, heb je in de Franse kolonie, zijn die gemeenschappen, zijn er ongeveer 34.000 mensen zijn naar Martinique, Guadeloupe gegaan, en ongeveer evenveel naar Suriname. In Guadeloupe, Martinique zijn ze er niet meer. In Jamaica zijn er 36.000 gegaan, hun Stanis hebben geen cultuur daar meer. Beleid maakt het mogelijk om instituties te vernietigen. Aan het andere eind heb je mensen die zeggen van nou, we willen wel een nationale cultuur, maar dat moet niet met dwang gebeuren. We doen het met overreding, met onderwijs enzovoort. Dat is dus die eerste stroming met allerlei varianten daarin, die eigenlijk betogen van je moet naar een nationale cultuur toe. De tweede stroming, die nog klein is in Nederland, maar wel dominant in een land als Amerika, die stelt dat niet een nationale cultuur de basis is van die samenleving, maar diversiteit. Diversiteit en niet een geïntegreerde cultuur. En dat betekent drie zaken. Iedereen moet vrij zijn binnen de grenzen van burgerlijke vrijheden om zijn eigen identiteit vorm en inhoud te geven. Je hoeft niet te streven naar een nationale cultuur. Je moet je gewoon aan de wet houden. Van vrijheid van meningsuiting, van vrijheid van vergadering enzovoort. Daar gaat het om. Het gaat er niet om. En prima, we moeten kunnen communiceren, Nederlands kunnen praten, maar je mag heus wel je eigen taal hebben. Je mag heus wel je moskee hebben. Je mag heus wel al je instituties opbouwen. Het is een vrij land. Het tweede is, en daarom zeg ik van, in Amerika wordt niet de Amerikaan gedefinieerd, maar de Afro-Amerikaan of de Chinese Amerikaan. Of de Asian American, of de Latino's. Het tweede punt is dit.
Die etnische verhoudingen in westerse samenleving dragen met zich mee een geschiedenis van kolonialisme. En wat de burgerrechtenbeweging Amerika heen bewerkstelligt, met dingen als Black History Month en de Martin Luther King Day en allerlei andere, die hebben geleid tot een beschavingsniveau in Amerika, waarbij een professor op een universiteit die zou beweren dat slaverij niet zo slecht was voor zwarten, die zou direct uitgekikkerd worden. Een week geleden is dat gebeurd in Amerika. Is er een hoogleraar, die had een film in zijn lessen, die had die film een kwartier eerder laten starten. Er kwam een zwart meisje binnen en die zei, oh ben je laat, maar dat zijn we gewend hoor, van jullie vanaf de slavernij al. Die man is verwijderd van de universiteit. Hier aan de Universiteit van Leiden beweert Pieter Emmer dat slavernij nog niet zo gek was. Dat de mensen meer benenruimte hadden in een KLM-vliegtuig dan op een slavenschip. Dat ze eigenlijk blij waren met slaven en hij wordt vereerd met een symposium als hij weggaat. Dat is het verschil in beschavingsniveau van de twee universiteiten. Dus in Amerika is de burgerrechtenbeweging heeft die beschaving afgedwongen. En wij in Europa zijn nog lang niet zo ver. Dat etnische verhoudingen een geschiedenis van superioriteit en inferioriteit hebben gekoppeld aan kleur, dat heeft een naam, dat heet racisme. En die geschiedenis duurt van de dag nog voor. Kijk maar naar het Sinterklaasfeest, daar hoef ik verder weinig over te zeggen. Maar het leeft in de arbeidsmarkt, het leeft in het subsidiebeleid van de overheid. Ja, als je hier belasting betaalt, dan betekent niet dat je nog evenveel recht hebt om dat geld te laten besteden aan de instandhouding van je cultuur hier. Je moet altijd zorgen dat dat geld ook besteed wordt aan integratie. Francio heeft zich dus de vraag gesteld, hoe overstijg je rasdenken? En mijn antwoord is, het probleem is niet rasdenken. Het probleem is racisme. En dat is niet hetzelfde. Als ik pleit voor versterking van etnische sociale instituties, dan kun je dat rasdenken noemen, maar dat is niet negatief. Ik beschouw het pas als een probleem als je racistische ideeën verkondigt over de superioriteit en inferioriteit van culturen en dat nota bene gekoppeld aan de onderdrukking van burgerlijke vrijheden zoals het recht op meningsuiting, het recht om de kleren te dragen die je wil. Vanuit jouw stelling dat kijken naar verschillen tussen mensen meer kwaad dan goed doet, klopt niet. Er is niks mis met diversiteit. Het gaat pas mis als we ontkennen dat de samenleving gebaat kan zijn bij diversiteit. Een Francio's benadering gaat daarom eerder in de richting van het streven naar een homogene nationale cultuur dan het respecteren van diversiteit. En onze verschillen in beleid zijn terug te voeren op onze verschillen in de wetenschappelijke basis over opvatting in zaken identiteit en etniciteit. Naar mijn mening, doorstaat dus de stelling van Francio dat etnische beeldvorming een kwestie is van afspraken, die doorstaat niet de wetenschappelijke toets van de feiten. Maar ik zie graag zijn repliek tegemoet. Dank u wel. Wou jij die dingen nog aan? Dames en heren, ik zei dat Jules anders sprak, maar ook zeer snel. Ja. Ik ben het wel met hem eens dat als ik zeg ik ben zwart, dat ik dan de nodige verwarring wek. Hierna kom erbij, want anders dan mis je de repliek. Francio, mag ik jou het woord geven? Ook jij hebt 25 minuten. Oh, het hoeft niet zo vlug. Niet zo vlug. Oh ja. Voilà. Goedemiddag. Zo, dat was een pak
bedanken dat ze dit wilden organiseren. Kira, bedankt voor de uitnodiging. Want je hebt me een mail gestuurd dat je eigenlijk een debat wilde met me over mijn essayboekje. Ik denk dat deze dingen belangrijk zijn. Want ik denk dat wat we in ieder geval voor moeten zorgen is dat de diverse plaatsen van onderwijs. En één plek van onderwijs is sowieso de universiteit en de HBO. Maar je hebt andere plekken van onderwijs. De OCAN, iemand van de OCAN is hier. Nou, dat is ook een plek waar mensen worden onderwezen. Elton Villarreal en zijn organisatie, die onderwijst ook jongeren. Je hebt Adelina Jones en haar hele project. Je hebt natuurlijk de instelling dat Kira runt, International Research International. Institute for Scientific Research. Dat zijn allemaal plekken waar onderwijs, waar de mensen worden onderwezen. Ik denk dat het belangrijk is en ik denk dat het belangrijk is dat we met elkaar praten. Daarom ben ik hier op ingegaan, al hoef ik er niet helemaal mee eens te zijn. Ik ben gewoon erop ingegaan. Ik denk dat we met elkaar moeten praten. Ik wil studenten bedanken dat ze zijn gekomen. Mijn broeders, als hebben we andere moeders, zoals Vincent de Roy en Juno Jones. Nou, goed dat jullie hier zijn. De winnaar is, want vaak bij het debat gaat het om, nou, wie wordt de winnaar? Ik weet niet of ik op die manier altijd denk. Vaak denk ik zo. Als het zo is dat wetenschap iets betekent als eigenlijk heel erg goede theorieën hebben op een fiets rijden. Dan ben ik eigenlijk de slok. En mijn manier van wetenschap en mijn politiek is de politiek van de slokken. Dat betekent langzame verandering in een samenleving. Ik geloof dat een samenleving sowieso na de nachtmerrie van kolonialisme en slavernij en indentured labor, dat we inderdaad langzaam eigenlijk verandering moeten zien en kunnen zien in een samenleving. Dus de politiek van de slok. En ik denk dat in de menselijke intuïtie, en dat is transcultureel, zie je dat mensen vaker in alle culturen, folklore, verhalen hebben van eigenlijk dat degene die het langzaamst is, de zwakste, die wint uiteindelijk. Dat is een soort van transculturele verhaal. Dus mensen die altijd het hebben over dat iemand anders niet wetenschappelijk is, dan ben ik niet wetenschappelijk. Klopt, ik ben geen wetenschapper en alles wat ik heb gezegd en geschreven in dit boekje zou gezien kunnen worden als helemaal fout, verkeerd, etc. Mea culpa. Ik denk dat we een andere menselijke project nodig hebben. Toen ik over hier aan daar dacht en wat we eigenlijk met elkaar waar we over zouden praten, dacht ik van nou, ik wil graag de schildpad zijn, die een boekje heeft geschreven. En in dat boekje probeerde de schildpad eigenlijk alleen maar bepaalde dingen te zeggen. Die wilde zeggen, laten we het hebben over menselijke identiteit. Ik ben een antropoloog die altijd heeft gedacht, we hebben vaak gesproken over etnische identiteit. Waarom praten we niet als antropoloog? En tenslotte gaat het in antropologie om de studie van de mens over menselijke identiteit. Wat delen we nou eigenlijk? Ik denk dat we delen is dat als je zegt mens, dan bedoel je synoniem voor vrijheid. Elke mens is eigenlijk vrij. Elke mens kiest. Dat is een pan, een transculturele waarheid. Elke mens gaat dood en niemand kan mijn plek innemen, al is het nou eigenlijk mijn broeder of mijn zuster. Uiteindelijk, als ik dood moet gaan, ga ik dood. Dus individualiteit. Transcultureel. Het feit dat we eigenlijk pijn en krenking ondergaan. En dat alle culturen hebben mensen gekrenkt en pijn gedaan. En creativiteit. Elke persoon kan creatief zijn, al hebben we dezelfde genetic make-up, kunnen we anders. En daarom moet je respect hebben voor individuen. En daarom moet je schrijven vanuit het perspectief van individuen. Dat staat in dat boek. En daarom dacht ik, adieu aan de Knickers, Coolies en Macambas. Zodat we in ieder geval een vorm van karakteristiek, een vorm van antropologie, sociale wetenschappen, waarin we eigenlijk zeggen, laten we kijken naar individuen. En wat individuen doen, zonder dat we dan zeggen dat er geen geschiedenis is geweest, maar laten we beginnen bij individuen.
Laten we beginnen en zeggen, het is niet Hira de Surinamer, etc. Nee, het is Hira de individu. Francio de individu, Jaap de individu. Dat is wat ik wilde doen. Nou, uit dat van Hira de konijnen, die zijn, we gaan een wedstrijd doen. Wie gaat winnen? Mijn manier, mijn beleidsfilosofie, mijn wetenschapsfilosofie, of die van jou, Franske? Ik heb superieure middelen, de theorie van sociale instituties, etc. Nou, we kennen dat verhaal, veel mensen kennen het, het verhaal tussen de haas en de... de schildpad. Uiteindelijk, de haas is zo snel, want die kan heel snel analyseren. Maar op een gegeven moment gaat hij slapen. En de schildpad die heel langzaam loopt. Uiteindelijk zien we dat de schildpad daar sneller aankomt. Dus die denkt, langzaam verandering, kijk heel langzaam. En probeer eigenlijk elke emancipatie te bestendigen. Misschien kom je er. En natuurlijk, als dat gebeurt, dan is het vaker zo dat men zal zeggen, de haas, volgens mij heb je vals gespeeld. Je hebt anabolen gebruikt, etcetera, etcetera. Waarom? Waardoor het lijkt eigenlijk dat je hebt gewonnen. Nou, Popoy gebruikt de spinazie en soms gebruiken ook de schildpadden spinazie. Dat idee. En dus helemaal er niet mee eens met de academische establishment. En ik begrijp dat hier al vaker niet mee eens is met de academische establishment. Zegt hij, laten we debatten hebben om in ieder geval te kijken of het nou waar is, jouw versie van wetenschap, mijn versie van wetenschap. En dan zit er een hele maffia van de academie erachter, die zorgt ervoor dat de haas vaker niet wint. Het is mogelijk dat de schildpad zich presenteert als een soort van Ninja Turtle. Dat ik noem de Vanity Principle. Verwaardigheid. Ik ben de Ninja Turtle, ik heb superieure argumenten en ik ga je laten zien dat het niet klopt. Natuurlijk, de Ninja Turtle die kan veel sneller springen en noem het maar op dan de konijn en daarom wint. Maar ik kies om eigenlijk deze schildpad te zijn. Langzaam, omdat ik geloof in langzame verandering. Slow revolution, zoals het heet. Ja, je kan me helpen. Ja, goed. Slow revolution. En de schildpad is ook geen media-artiest. Goed. En dan kan ik denken van, als je heel snel gaat, dan val je. En de vraag aan jullie uiteindelijk is om te kijken, wie heeft nou gewonnen? En er zullen sommige mensen die zullen zeggen van, ik ben voor de haas. En anderen zullen zeggen, ik ben voor de schild. Hebben we een impasse. Vaker is het zo dat bij debatten heb je dat. Er is een verschil tussen ons. Een heel duidelijk, harde verschil. Ik kan niet over de rivier, of Hira kan niet over de rivier. En dan denken we van, zie je wel, ik heb gelijk, of zie je wel, die andere heeft gelijk. Een andere manier is te zeggen van nou, dat de schildpad gaat zeggen van laat me nou eigenlijk gaan kijken hoe de wereld eruit ziet als je een haas bent. Dus dan ga ik met hier mee. Daarom denk ik van goed, ik kom naar dit debat om met jou te debatteren om te kijken hoe jij nou de wereld ziet. De vraag is natuurlijk ook, als ik met jou meeloop, dat jij ook samen met mij meeloopt. Dus, zie de wereld zoals een schildpad de wereld ziet. Langzaam, slow. Dat is de vraag. Niet van, ik heb gelijk, jij hebt gelijk. Zie het vanuit mijn perspectief. En dan moeten we niet op het land zitten, maar eigenlijk in het water. Omdat ik ervan uitga dat alles in beweging is, zoals je zei. Not being, but becoming.
Identiteit is continu in beweging. Wij bewegen continu door een samenleving en de samenleving is een beetje als een zee. Uit dat perspectief zou ik zeggen, als ik moet praten en blijven praten in termen van Creolen, Hindustanen, Blanken, etc., dan heb ik het idee dat ik niet mag praten. Dat idee heb ik. Daarom toen Jaap mij ontmoette op Sint Maarten en hij vond dat ik anders sprak, dacht ik, omdat ik graag wil praten. Ik wil niet iedereen nadoen. Ik wil zelf mijn stem hebben. Dat ik besef dat als ik zeg dat ras een illusie is, dat zeg ik vaker, het is gewoon een illusie, dat mensen dan kunnen denken van, nou, Francio is een zwarte huid blanke masker, een bounty, een Oreo, een roasted breadfruit, nou, noem ze maar op. Het zijn een heleboel thema's dat men in ieder geval kan hanteren om mij te karakteriseren. En toch blijf ik praten vanuit het perspectief dat ik zeg, ras is een illusie. En dat het gaat erom dat racisme, of raciologie creëert racisme, negatief, of het creëert racialisme, waarin je zegt, er zijn verschillen, maar we gaan eigenlijk goed om met die verschillen. Dan vergeten we dat die dingen op die manier zijn ontstaan. Het is niet zo dat Afrikanen dachten, wij zijn zwart. Een aantal mensen in het Midden-Oosten, die hoeven we ook niet vergeten, die waren bezig met het verhandelen van andere mensen. Zo is het begonnen dat sommige mensen zich gingen denken, wij zijn Afrikanen. De gros van de Afrikanen geloofde niet, of ooit, maar goed, dat zij Afrikanen waren. Ze waren Ashanti, ze waren Ibo, ze waren iets anders. Ze waren niet Afrikanen. Afrikaans of Afrika is een koloniale uitvinding. Net zoals Europa een koloniale uitvinding is. En daarom, veel mensen in Azië zeggen, als je zegt Europa, toen ik, want ik begon eigenlijk als een expert in India, dus ik deed eerst onderzoek in India, toen in Brazilië, toen het Caribisch gebied, toen Nederland en nou de Atlantic, maar ik begon eerst als een India specialist. In India zeiden mensen vaak in Hyderabad, Europa, je bedoelt eigenlijk de peninsula van Azië. Zo kun je het ook invullen. Er is geen Europa, het is gewoon een deel van Azië. Zo vulden zij het in. Vanuit dat optiek zijn we gaan denken in deze verschillen. En denken van dat Francio, terwijl mijn moeder mij dat naam heeft gegeven, en ik ben heel trots dat mijn moeder me dat naam heeft gegeven, dat Francio eigenlijk Romamba of zo zou moeten heten. Nou, ik vind het wel prima dat ik Francio heet, en Guadalupe vind ik ook een hele mooie naam, en die wil ik houden. Dan krijg je al deze karakteristieken, nou, de hele stadia's. Durkheim, dat net werd genoemd, was ook iemand die soms dacht in stadia's van mensen. Dus daarom moeten we voorzichtig zijn met welke theorieën we gebruiken. En het gebeurde niet alleen maar in Afrika, het moest ook gebeuren hier. Om zoiets te creëren als menselijke rassen ga je niet alleen maar mensen in Afrika en mensen in het Caribisch gebied en Latijns-Amerika en Azië allerlei wetenschappelijke of experimenten met ze voeren, je doet het ook hier. En dus hier kreeg je ook het idee van sommige mensen behoren tot de white race. Heel veel Ieren, dat tegenwoordig wit worden genoemd, er bestond in de 19e eeuw een Irish race. Die waren heel anders, blijkbaar. En zo zie je hoe die metingen kunnen plaatsvinden en hoe gevaarlijk ze zijn. En natuurlijk dan krijg je de kwestie van, nou, ben jij nou fit genoeg om te behoren tot? Met de genocide, na de slavernij, kreeg je een nieuwe genocide, zoals de Martinicaanse denker Aimé Césaire het noemde. Het enige wat er gebeurde met Hitler is eigenlijk dat dingen wat je eerder hebt gedaan, doe je opnieuw als je eigenlijk niet ophoudt met te denken in raciale termen. Met te denken dat er supermensen moeten zijn en dat de mens gekoppeld is aan rationaliteit, dan mensen die minder rationeel zijn of anders rationeel, zoals gehandicapten, die moeten dan maar geëlimineerd worden. Dus ik kan blijven denken in termen van racialisme, de theorie van instituten, we zijn allemaal anders,
Maar dan ga ik eigenlijk vergeten hoe het is ontstaan. En zo wil ik niet praten. Zo wil ik niet schrijven. En ik verkies om niet op die manier om te gaan ermee. Dus ik moest een nieuwe manier verzinnen. En ik vroeg, laten we kijken naar een schildpad. Wat is mijn wetenschapsopvatting? Ten eerste geloof ik niet in de onderscheid, want ik ben geen Griek. Geloof ik niet in de onderscheid tussen verschijning en realiteit. Dus verschijning, misschien heet hij Francio, maar in de realiteit zou hij eigenlijk Robamba moeten heten. Verschijning, realiteit geloof ik niet in. Ik geloof in de bruikbaarheid van een beschrijving. En daar kunnen we het over hebben. But appearance reality is in mijn wetenschappelijke opvatting sowieso iets wat ik niet aandoe. Tweede, objectief-subjectief. Vaker heeft hier het over gehad van laten we dat objectief kijken. Nou, wie we nou verkiezen, Obama of wie waren ze nou? Maxima en hun. Objectief-subjectief komt niet in mijn manier van wetenschap voor. Subjectief is alleen maar iets wat we niet zo makkelijk overeenstemming voor kunnen verkrijgen. En objectief is iets wat makkelijker overeenstemming voor gekregen kan worden. Het is een heel andere manier van zien en beleven. Iets anders als je bekijkt as a turtle. Absoluut relatief. De turtle zegt, het gaat alleen maar om relaties. Je hebt geen zwarte mensen, je hebt zwart-wit, bruin, een driehoek. Als je geen zwarte mensen hebt, heb je geen witte mensen. Dus het is een relationele categorie. Er bestaat geen vaststaande identiteiten. Hieraan werkt vanuit de gedachte van absoluut relatief. En daarom kan hij zeggen, er bestaat zoiets als een etniciteit. En de Chinees hoort, wat is het nou, Dong Changpeng te heten, terwijl ik genoeg mensen ken, terwijl ik geboren ben op Aruba, mensen die zogenaamd Chinees eruit zagen, die Pieter waren en hij was Pieter. Hij was niet Dong Changpeng, hij was Pieter, hij kreeg het van zijn moeder, was een goede naam. Truth versus untruth, ik speel niet met de kwestie van waarheid, ik denk dat waarheid buiten menselijke afspraken is iets theologisch van God. Het gaat mij puur om, is het nou eigenlijk bruikbaar of niet? Om bepaalde doelen te bereiken. Dus in plaats van waarheid, onwaarheid, truth, untruth, gebruik ik de term usefulness. Is it useful or unuseful? En ik denk dat als we dat zouden gebruiken, dan komen we buiten dat hele kwestie van wat is nou wetenschap. Nou, even dingen laten zien. Seeing like a turtle, hoe ik mijn wetenschap bedrijf. Alle bewustzijn is talig voor mij. Er bestaat geen bewustzijn buiten taal. Nou, wat betekent dat? Het betekent dat je denkt dat kennis alleen maar gebaseerd is op beschrijving. Iemand ontmoet een leuke meid in Amsterdam. Ik ben een Amerikaan. Ik ontmoet haar. Dan kan ik zeggen van, als Amerikaan, well, you know, I was in the Netherlands and I met a black girl. Eén beschrijving. I was in the Netherlands and I actually fell in love with a Dutch girl. Tweede beschrijving. I was in the Netherlands and actually I fell in love with a girl of Surinamese extraction. Derde beschrijving. Alle drie zijn even waar. Want elke beschrijving is talig. En je kan kiezen hoe je nou eigenlijk die beschrijving hanteert. Dus mijn positie is dat je dingen continu op andere manieren moet beschrijven om te kunnen praten. En daarom beschrijf ik de koninkrijk anders. Ik zeg, het is niet dat de koninkrijk alleen maar Nederlands als taal heeft. Onze koninkrijk heeft Nederlands, Papiamento. Het heeft ook
Creools, Engels als taal. En als we heel eerlijk zijn, tegenwoordig heeft het ook een vorm van Berbers als taal. En noem het maar op. Dat zijn onze talen. We hebben misschien lingua francas, dat we gebruiken in bepaalde omstandigheden. En de grootste lingua franca is het Nederlands. Maar als je aan de andere kant zit, op Curaçao zal het misschien Papiamento zijn. Nou, op de bovenwinden zal het Engels zijn. Mijn alledaagse interactie hoor ik heel veel talen. Dus mijn koninkrijk bestaat uit heel veel talen. Mijn koninkrijk is al multicultureel geweest sinds de 19e eeuw. Het is niet tegenwoordig multicultureel, altijd multicultureel geweest. Zo beschrijf ik Nederland en de koninkrijk. Nou, dat betekent dat als je vraagt hoe ik wetenschap bedrijf, mijn strategie is eigenlijk om te zorgen dat er een geleidelijke innesteling ontstaat van andere manieren van zien, kijken, beschrijven. En ik argumenteer nooit in de oude stijl die ontstaan is ten tijde van het kolonialisme. Daarom heb ik weinig debatten. Daarom als mensen zeggen van nou je bent onwetenschappelijk, zeg ik ja, volledig ben ik. Ja, gebaseerd op die oude stijl praat ik niet. Ik probeer altijd eigenlijk te zeggen van wat ik doe is proberen een nieuwe manier van kijken te introduceren in onze samenleving. Een voorbeeld daarvan is dat heel veel mensen het hebben over Obama en dat deze man zegt van why can't we say Obama's a white man? Dat is mogelijk. Oeps. Dit is voor mij de mens. Zo zie ik de mens. Dit is natuurlijk voor mij. Dit is evenveel natuurlijk. Tegenwoordig in Korea is dit een moderne stijl. Wearing your afro. Dit is ook natuurlijk dat die man een rabbi is en bezig is met de jodendom. Dit is de mens voor mij. De mens is een wezen die continu imiteert. Menselijke identiteit is om te imiteren. We imiteren continu elkaar en we imiteren om eigenlijk een bepaalde doel te verwezenlijken. En daarom al imiteer ik jou, omdat ik vanuit een andere positie begin en een ander doel heb, zal ik nooit hetzelfde kunnen worden als jou en we imiteren continu. Nou. Hebben wij hyperlinks? Hebben we internet hier? Nee. Niet? Oké. Anders zou ik eigenlijk twee clips laten zien. Nou, dat gaat niet. Eén clip van Trinidad en Tobago, een heel bekende lied tegenwoordig, Meditation. Die gebruiken de om, een man van Chinese komaf, die gebruikt de om. En die om, he resignifies it om iets te betekenen van een bepaalde soort manier van dansen. Terwijl het een term is dat in bepaalde soort hindoeïsme wordt gezien als een heilige, of in ieder geval die de heiligheid representeert. Hij hanteert het anders. De tweede clip zou laten zien eigenlijk dat in Japan tegenwoordig veel Caribische muziek wordt gedraaid onder Japanners. Die zijn net zo authentiek. Alles imiteert alles. Vanuit dat krijg je een heel ander soort politiek. Je zegt niet, ik identificeer me als Palestijn omdat ik in de raciale termen Arabisch ben. Nee, ik kan me als zwarte zeggen, ik ben Palestijn. Ik kan Jood zijn. Nogmaals, Amé César said, I'm the slave man, I'm the man from Calcutta, I am the man, the Jew, I am everything. Dat is een keuze. Wat ik ook van groot belang vind, is dat we niet verleiden in een discussie die blijft hangen in de vraag van de twee verschillende wetenschapsbenaderingen. Want de mensen die hier zitten, die willen ook wel eens weten hoe die twee verschillende wetenschapsbenaderingen op het concrete niveau van de menselijke relaties uitpakken. Dat neemt niet weg dat er natuurlijk zeker deel, moet ik zeggen, right? Die heeft een oproep gedaan. Hij zegt, Francio, maak mij nou eens duidelijk wat jij met toetsing doet. Heb je dat goed?
iets voor jou, niet wetenschappelijk. Want je kunt een hoop kanten uit, zo te horen. Die vragen die denk ik ook maar gelijk voor Fransjo neer te leggen. Maar daarna hoop ik ook dat u mij helpt om de heren te dwingen om naar de aarde terug te keren. Ja. Fransjo. Ja. We moesten staan, toch? Nee. De ja. Vraag was Fransjo voor de pauze, waar je over kunnen nadenken of toetsing onderdeel is van je wetenschapsopvatting. Ja. Moeten we blijven zitten? Staan? Ja, ik denk wel dat we met z'n allen gaan staan. Ja, want ja, ja, mensen kunnen het niet zien. Ik heb kinderen bij mij. Nou, jij niet door. Oh ja, dat is beter. Gewoon. Ja, ik denk dat we het aan de wetenschapspolitie kunnen laten. Of iets nou wel niet wetenschappelijk is, dat is heel flauw. Maar je hebt sowieso diverse ideeën van wetenschap. Ik ben gedeeltelijk, of een deel van mijn opvoeding is in Nijmegen geweest, op de Radboud Universiteit. Ik ben een antropoloog, of als antropoloog opgeleid, antropoloog ontwikkelingsstudies daar. Daarin had je sowieso een idee van antropologie, dat antropologie was eigenlijk filosofie met de mensen. Nou, dat is een heel andere idee van antropologie, want dat betekent dat je met mensen praat over wezenlijke zaken van het leven. In Nijmegen was het zo dat je eigenlijk nooit een volk beschreef. Je beschreef eigenlijk het filosoferen met dat volk. Er is een andere visie van wetenschap die zegt, de mensen zijn visjes daarbuiten en ik gebruik mijn net om ze te vangen. Dat is een andere visie van wetenschap. En het hangt af van in welke instituten je zit, hoe je het bekijkt. Iets dat volgens mij sowieso in alle vormen van wetenschap, sociale wetenschap of menswetenschappen, is dat we zeggen, waarheid is een menselijke afspraak. Buiten mensen kun je het niet hebben over waarheid. Vanuit dat optiek bekeken. Dan de kwestie van toetsing. Volgens mij hangt het af. En sowieso toetsing is dan de kwestie van mensen zijn visjes daarbuiten en wij gaan nou een net gebruiken en wij gaan ze vangen en kijken. Vanuit de optiek dat ik hanteer zal ik zeggen van nou het gaat eerst om het beschrijven van iets. Hoe beschrijf je het anders? En dan praat je met mensen over je beschrijvingen. Dus het is een heel andere manier van kijken en doen. Misschien beleidsimplicaties is dat je niet direct zegt van in die wijk wonen Antillianen, Surinamers, etc. Maar je zegt, ik kom in die wijk, vertel me nou eigenlijk over jullie. Dan gaan we praten, wat zijn de zaken dat belangrijk zijn voor jullie. En dan kunnen we gesprek en gebaseerd daarop kunnen we zeggen, dat gaan we dan doen. Het is een heel andere dynamiek dan zeggen, daar wonen Antillianen, daar wonen en dat is hun cultuur. Nee. Oké, dankjewel. Misschien is het best als inderdaad ik redeneer even naar de stelling. Jij verkondigt stelling. Jij verkondigt de stelling dat etniciteit een afspraak is. Je verkondigt de stelling dat de beleving van etniciteit in de jongere cultuur een eigenschap is van jongeren. Dat zijn stellingen. Heb je alle recht op om die te verkondigen. De vraag is nu, wat vind ik van zo'n stelling? En dan zeg ik van, als we wetenschap bedrijven, dan is die vraag niet afhankelijk van mijn humeur. Ja, ik vind het leuk of ik vind het niet leuk. Dat is niet de wetenschap. De vraag of het een menselijke afspraak is, zeg ik, in de wetenschap hebben we manieren ontwikkeld om zo'n stelling die je poneert, te toetsen. Is het waar of niet waar? En dan op het moment dat ik zeg van, maar toetsing, dat hoort niet tot mijn kader, dan zeg ik van ja, maar dan kan je eigenlijk dus niet meer bepalen of een afspraak of een stelling die je verkondigt waar is, terwijl het wel gebruikt gaat worden als uitgangspunt voor beleid. Maar ook voor beleid. Neem een voorbeeld van beleid, dat is het voorbeeld wat ik neem van
Alex van Cyprian, die dan zegt van oké, als ik dit nu vertaal in beleid, moet je ophouden te praten over racisme, want dat speelt niet meer. Je moet ophouden te praten over black identity, want dat speelt niet meer. Dat is iets wat je zelf geconstrueerd hebt in je hoofd, het bestaat niet. Oké, help. Daar was commentaar achterin. Oh, daar. Ik heb een commentaar. Waar je was. Mijn naam is Elton Villarreal en u hebt het weer over dat empirisch. Ik weet zeker dat er hier een aantal studenten zijn en ik ga je een stelling geven. Ik weet 100% zeker dat als ik tegen mijn hoogleraar zeg van ik ben het niet mee eens met wat ik doseer, dat ik een onvoldoende krijg. Waarom? Want hij doseert dat en op dat tentamen moet ik leren of schrijven, invullen wat hij mij heeft gedoseerd. Waarom kan het niet zo zijn dat volgens de theorie van Thomas Kuhn, paradigmatheorie, dat wij niet kunnen veranderen en buiten een kader denken als wetenschappers om iets nieuws te beginnen. Misschien heb je gelijk. Hé, Fransjo, volkomen fout dat ik geen toetsing heb. Hé, maar misschien is het anders. Zonder toetsing kunnen we verder komen. Het is een andere manier van wetenschap beleiden. En in plaats van, ja, dit is het, dat is het, ik kan geen toetsen, het is geen empirisch. Nee, misschien is het anders. En ik heb het heel vaak meegemaakt, als je kijkt naar uw presentatie, strak. Ik moet eerlijk zeggen, nou, een professor aan de vuur, die zou echt kunnen tak, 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 tak. Als je kijkt naar de presentatie van Fransjo, is echt een presentatie dat ik zeg van studenten, hé jongens, zo kan het ook. Maar ik weet zeker dat je een onvoldoende voor zou krijgen, want hé, er was niet zo van, hé, ik begin met inhoud, body, conclusie. Want nee, dat is niet de wetenschap. Mijn vraag aan u, kan het niet anders zijn? Dat was het. Dat is een hele goede vraag. En ik zal je zeggen, ik heb een hele goede vriend in Californië, Ramon Grossvogel, die deze relatie ook aan. Die tegen mij zegt van, je bent eigenlijk wester. Dat doet zo zeggen. Hij zegt van, eigenlijk gebruik je een westers concept van wetenschap. Dat is zijn voor mij aan mij, goede vriend van mij. En ik verschil inderdaad van mening daarover. Omdat ik denk, mijn punt overigens over de hoogleraren in de universiteit hier is, dat ze juist niet wetenschappelijk zijn. Dat is de kern van mijn kritiek. Dat ze ideologisch zijn. En niet wetenschappelijk. Als je dit toepast, dat is mijn kritiek op Oost-Indië geweest hier. Hè? Van, je bedrijft geen wetenschap, je bedrijft ideologie. Hè? Door te doen alsof kolonialisme... Hè? Dat is wat Van Lier zegt. Hè? Van Lier zegt, slavernij is tot stand gekomen als een afspraak van mensen. En ik zeg van, maar dat kan ik toetsen. Die slaaf heeft nooit toestemming gegeven om meegevoerd te worden vanuit Afrika. Dus toetsing is de reden waarom ik zeg dat Van Lier geen wetenschappelijke stelling heeft. We argumenteren, want bij toetsing valt die uit. Ben jij het eens met in deze opvatting van toetsing? Ik zie dat iemand daar. Nee, ik vraag het even aan jou. Ik ben er niet mee eens, maar ik denk dat we sowieso het open moeten maken. Etniciteit is ontstaan, antropologisch gezien, het moment dat we eigenlijk niet meer stammen konden gebruiken. Niet meer? Niet meer stam, als zodanig. Het woord stam, die gebruikten we niet meer, omdat je had een hele decolonisatie en opeens gaan we een nieuwe term ontwikkelen voor de volkeren. En dan wordt het etniciteit. Ethnos, dus we gebruiken een oude terminologie. Alex van Cyprian is een vriend van mij. Ik vind dat we sowieso moeten zeggen dat het niet zo is dat van Cyprian iets verkondigt van dat het allemaal weg moet. Van Cyprian heeft in al zijn publicaties continu eigenlijk het gehad over racisme en over kwesties van slavernij. Er zijn weinig mensen in Nederland die zoveel hebben geschreven over slavernij, met een heel interessante thesis van Cyprian, dat hij zegt, het is niet zo dat de slaaf werd vrijgemaakt, het is zo eigenlijk dat je heel goed kijkt, zie je eigenlijk dat het onhoudbaar was, want de mensen die tot slaaf werden gemaakt, die waren continu aan het vechten, dus je kon dat systeem nooit in stand houden. Dus ik vind dat je in ieder geval moet kunnen zeggen dat van Cyprian niet tot een of andere aparte kamp behoort, maar dat hij eigenlijk een heel progressieve wetenschapper Nog even. Je stapte niet in op die toetsingskwestie. Hij heeft een bepaalde visie op het woord toetsing. He, dat maakte niet uit duidelijk. Die vorm van toetsing, hoe kijk je daar tegenaan? Ik kijk er niet tegenaan dat ik er niet in geloof.
Claire. Ja. Ik ben het helemaal met Franjo eens. Een van de zaken van etniciteit is dat ik ben psychiater en ik merk dat wij ook worstelen met het vraagstuk etniciteit. En een van de oplossingen die we gevonden hebben, is dat we gezegd hebben, jij bent degene die jouw etniciteit kan definiëren aan een ander. En een van de dingen waar ik denk dat Frans het over heeft, dat continu andere mensen jou definiëren en dan weten over wie je het hebt. En dat is het probleem. Ik heb inderdaad identiteit. Ik ben een Antilliaan, geboren uit Surinaamse ouders, uit China, uit Indianen, uit Blanken en uit Afrikanen. He? Ik ben veel meer dan wanneer iemand zegt, je bent een Antilliaan. En op het moment dat ik mag uitleggen wie ik ben, dan komen we in gesprek met elkaar. En als je met elkaar in gesprek komt, dan kom je tot een nieuwe werkelijkheid. En ik als psychiater, he, als het gaat om toetsen, he, voor mij heb ik ontdekt dat de werkelijkheid is datgene wat werkt. En ik word aangevallen door collega's, omdat ik onder andere werk met begrippen die in deze westerse cultuur niet thuis horen. Begrippen die bijvoorbeeld gaan over het bovennatuurlijke. Maar ik weet dat in de imprinting bij de mensen zit bijvoorbeeld, als het gaat over Antillianen en Surinamers, zit het bovennatuurlijke erin. De Brua en de Winti. Daar moet ik mee werken. Op het moment dat ik dat doe, gaat het er niet om of Brua of Winti waar is. Maar het gaat erom wat op dat moment helpt om de situatie te veranderen. Dus voor mij is het geworden, werkelijkheid is datgene wat werkt. En dan kunnen mijn wetenschappelijke collega's kunnen zeggen, dit is niet getoetst en dat is niet getoetst. Maar ik merk namelijk dat mijn patiënt binnenkomt en ik op die manier werk, dat hij daarna naar buiten gaat en gezond is. En dat is voor mij van belang. De ene hand naar de andere wetenschappen vliegt hier in het Ja. Gooi mijn verhaal zomaar weg. Alleen ik probeer ze een beetje te beschermen. Ik vind pragmatiek is altijd erg nuttig, dat vind ik ook. Het is belangrijk om een onderscheid te maken tussen ascribed en acquired identity. Er is een deel van de identiteit die je jezelf toeschrijft en er is een deel van de identiteit die je toegeschreven wordt door de omgeving. En het probleem begint te ontstaan bij die laatste. Want Fransje zegt, een individu is een individu, dat is waar. Maar een individu beweegt in een context. En in die context zijn machtsverhoudingen. En door die heersende machtsverhoudingen krijgt de individu een plaats. En een individu is niet vrij. Het ene individu is vrijer dan het andere individu. Ascribe identity, de omgeving labelt mensen. Die Marokkaanse jongens in Amsterdam-West hebben labels. Er zijn beelden ontstaan over ze. En wie zijn degene die beïnvloeden het ontstaan van die beelden? Dat zijn de mensen die de meeste invloed uitoefenen op de informatie die verstrekt wordt. Wie zijn die mensen die de meeste invloed uitoefenen op de informatie die verstrekt wordt? Dat is de media. Wie zit er in de media? Ben ik in de media vertegenwoordigd? Ik geloof het niet. Dus mijn punt is, allemaal leuk, ik wil daar ook heen, maar we zijn allemaal in geen verschillen en zo. En ik wil ook van de pragmatische en ook liever, het hoeft allemaal niet evidence-based van mij wat werkt, werkt. Maar laten we niet uit het oog verliezen dat dit een samenleving is waarin machtsverhoudingen bepalen en definities die vinden plaats door mensen die macht hebben. Het is heel simpel. En wij hebben geen macht. That's it. The bottom line. Als we kijken nu naar Afrika, naar Libië, al die mensen. De mensen hebben de macht. De new media. Als wij nu met z'n allen zeggen van, hey jongens, we gaan nu opstaan en we gaan het tegen de gevestigde orde, Twitter. Winnen wij. Want ik weet zeker dat de meeste politici niet eens weten hoe ze moeten twitteren. Hun mensen achter hun vel. En dat is wat wij. Ik heb hier vanmiddag gezien meneer Duchateau. Dat vond ik heel leuk, want ik heb meneer Chateau heel lang niet gezien. Meneer Chateau. Want meneer Chateau, ik weet niet eens waar hij is. Meneer Chateau werkte bij Welsuria eind jaren 75. Ik was toen nog een klein meisje, ik werkte bij Stichting Best. Stichting Best en Welsuria kwamen elkaar weer tegen in die tijd. Het was een tijd waarin Surinamers net naar Nederland begonnen te komen. Het was nog een tijd waarin Nederland dacht, jullie moeten zelf je probleem oplossen. Ik gooi jullie een paar welzijnsinstellingen toe en dan ga je daar je probleem oplossen. Die meneer zegt, wij moeten zelf onze werkelijkheid definiëren. Daar ben ik helemaal met je eens. Ons probleem is alleen,
dat wij daartoe slecht in staat zijn. Omdat Frans Fanon... Maar luister maar, laat me even afmaken. Frans Fanon die kan ons helpen om te snappen hoe het komt dat wij zo slecht in staat zijn om samen met elkaar onze gemeenschappelijk ding te formuleren. En samen met elkaar dingen te doen. Want dat is ons groot breekpunt. Helder. Ja, ik moet eventjes Glenn de kans geven. Wat gaat hij straks doen? Mijn antwoord op Glenn. Wat zeg je? Glenn, mijn antwoord op jou. Want je poneerde net een stelling van wat werkt is voldoende. En mijn vraag, weer de vraag is, hoe weet je dat het werkt? Je weet dat het werkt omdat je dat resultaat ziet. Toch? En dat resultaat is jouw toetsing. Het zien van die resultaat is jouw toetsing. Dus je zegt het niet zomaar. Je zegt het omdat je het ergens aan getoetst hebt. En dan is wetenschap voor mij de vraag, waarom werkt het dan? Waarom werkt het van jou wel en die andere, die een andere kennelijk andere kost hebben, waarom werkt het niet? Dus uiteindelijk wat je dan doet is dat je toch gaat werken, niet zomaar met emoties. Je werkt natuurlijk met ratio. Dus op dat punt zeg ik van ja, je hebt gelijk. Wat werkt is dat we een stap verder gaan omdat we willen weten waarom werkt het zo. Dat is wetenschap. Ik ben het met je eens. Met het concept waarmee Fransje gekomen is, dat spreekt mij als medicus aan. Mm-hmm. Want we zijn namelijk inderdaad de klompje cellen bij elkaar. En allemaal zijn we dezelfde klompje cellen. En afhankelijk van de invloed in die buik wat met ons gebeurd is, komt er iets uit. En het grappige is dat als we niet in termen van kleur gaan denken, maar in termen van wat er biologisch is, hoe je beïnvloed wordt, als we daarmee beginnen te denken, dan komen we verder. Want waarom werkt het? Omdat ik weet dat in die beïnvloeding in die buik, en als dat kind geboren is, dat al heel vroeg, ik kan een college geven, maar dat ga ik niet doen, al heel vroeg is er het stresssysteem is daar heel belangrijk bij en je wordt op een bepaalde manier geprogrammeerd. En in die programmering, dat is dus mijn wetenschappelijke achtergrond, ja, daar stap ik in. En dat is die programmering die in elke cultuur plaatsvindt. En ik heb het dus niet over meer of minder op dat moment van cultuur, want dat is wat men doet met etniciteit. Men heeft het over meer en minder. Maar ik zeg alleen, zo is het gegaan. Ja, en daar maak ik dan gebruik van. Dat is toch de wetenschappelijke vraag. Waarom? Wacht even. Mijn naam is Adelina Jones. Ik wil toch nu even toch iets inbrengen. Goed. Want... Ik heb wel begrepen waar zowel Fransjo als Deel mee bezig zijn. Omdat ik zelf ook in dat traject denk. Ik heb ook problemen met de traditionele, theoretische, ik noem ze oldschool, wetenschappers. Kijk, wat ik zie is, en zo stel ik het, als iemand zoals Fransjo komt met zo'n concept, is dat je hebt drie gebieden. Namelijk de theoretische, oude traditionele wetenschappers. En je hebt het nieuw denken. Ik plaats Fransje in het nieuw denken. Maar ik gebruik dan een wiskundige verklaring daarvoor. Als je een doorsnee hebt van twee cirkels, dan heb je een deel van die oude theoretische en je hebt de nieuwe. En die doorsnee, daarin zie ik Deel. Want in die doorsnee krijg je zowel de theoretische, oude, old school dat ik tussen haakjes noem, die theoretische wetenschappers, als Deel, die probeert eigenlijk iets nieuws in te brengen in het denken van die mensen. Fransjo, die heeft gekozen, ik heb geen tijd om met die traditionele te vechten. Want ik ga daarin op en ik krijg geen kans om echt te vernieuwen. Want ze zijn zo sterk, zij hebben alle gevestigde, theoretische, alles hebben ze. Dus om met hun te gaan vechten, dan heb je wel heel veel energie nodig. Fransjo springt in één keer over naar de nieuwe wereld. En die zit gewoon in dat nieuwe gedeelte. En Deel, die gelukkig, want door Deel zijn denken en zijn schrijven, helpt hij Fransjo om daar in zijn nieuwe gedeelte door te kunnen gaan. Deel, met zijn denken. Ten aanzien van dat meten, hè, waar Deel het over heeft van Fransjo, hoe meet je? Dat vind ik best wel interessant. Want Fransjo die heeft ten aanzien van jongeren bepaalde stromingen, nieuwe denken ontdekt, hoe jongeren denken. Mijn vraag aan Fransjo is in hoeverre er ten aanzien van dat nieuwe denken van die jongeren, dat daar binnenin wordt gemeten wat voor betekenis het heeft. Want die theoretische wetenschappers
Volgens mij zijn ze zo met zichzelf bezig dat ze helemaal niet bezig zijn met wat die jongeren aan het doen zijn. Nog om te meten wat het effect is van Twitter en noem maar op en die nieuwe media onder de jongeren. Ja, eerst Francho. Ik ben er mee eens met Adelina dat over het algemeen inderdaad, ik heb niet heel veel het boeit mij niet om eigenlijk in die termen te praten. De andere manier van kijken, ik zou het niet eens oud en nieuw willen noemen, maar die andere manier van kijken. Ik kies om op een bepaalde manier te kijken met een aantal mensen. Je zou het eigenlijk heel oud kunnen noemen, want in 1902 zei William James, "Truth is what works." Amerikaanse pragmatic philosophy. Ja, dus het is een heel oude stroming. Het is misschien niet een stroming die heel diep en belangrijk is geworden in de Europese context. Maar je zou kunnen zeggen in het Amerikaanse context van William James, James Dewey, Richard Rorty, je noemt ze maar op. Allemaal mensen die op Harvard en noem het maar op hebben gezeten. Truth is what works. Dat is een heel andere visie van wetenschap. En dat bestaat en dat is heel lang zo geweest. Het is niet eens oud en nieuw, maar het is een kwestie van... Mevrouw? Nogmaals? Nou, zo zien we. Zo zien we. Ja, van daaruit allicht dat je genoeg mensen hebt. Walter Ohm is een heel bekende antropoloog die eigenlijk kijkt naar de kwestie van hoe verandert nou het schrijven, de denkwijze van mensen, hoe wordt het anders op het moment dat je nieuwe technologieën gebruikt. Dus je hebt een heel grote wetenschappelijke stroming die naar dergelijke dingen kijkt. Ik ben er eens met Gilaar. Ben je Glenn. Gilaar is mijn nicht. Oké, sorry. Zachte wetenschappen, we moeten andere manieren zien te vinden om een kruisbestuiving daarvan en al die soort hokjes doorbreken, andere combinaties creëren. Maar ik heb nog een vraag. Ik kom zo meteen bij jou, maar ik moet even terug naar Glenn, want die maakt op een gegeven moment die imprint duidelijk. Hè? Van dat moment verandert het. En daar wil ik jou wel eens over horen, want die flexibiliteit was al in de buik van de moeder, geloof ik, dat er al een soort programmering plaatsvond. Heb ik dat goed begrepen? Dat betekent dus dat op een gegeven ogenblik een einde maakt aan die flexibiliteit die jij veronderstelt. Hoe kijk je daar tegenop? Nogmaals, vanuit mijn optiek is het zo dat we are beings unto death. We leven en we veranderen totdat we eigenlijk dood gaan. Of totdat de dood komt en ons ophaalt. Je krijgt bepaalde dingen mee, maar je kan continu veranderen. Neuronal networks die kunnen anders werken. Ja. Vanuit dat optiek bekijk ik. Helder. Ja. Jij had een vraag. Ik heb eigenlijk wat mij betreft een simpele vraag. Ik merk dat veel mensen hier enigszins, of misschien wel meer dan enigszins academisch geschoold zijn. Ik volg het debat en ik zou graag vandaag hier willen vertrekken met enige inzichten. En niet meningen, of dat nou wetenschappelijke meningen zijn of alledaagse meningen. En wat ik hier volgens mij heel duidelijk hoor, ga ook die termen gebruiken, is iets over ontologie en iets over epistemologie. Ontologie begrijp ik heel goed dat de beide heren daar zeggen van, goh, verschillen daarin. Ontologie, de aard van hoe mijn werkelijkheid eruit ziet. Maar vervolgens wat ik niet hoor, en die vraag is mij eens meerdere keren aan meneer Francio Guadeloupe gesteld. Wat is uw epistemologie? Het feit dat u de wereld anders ziet is prima, maar hoe komt u dan tot kennis? Want dat is epistemologie, want u poneert stellingen over hoe u vindt dat u de wereld ziet. Hoe komt u tot kennis over uw wereld? Want als u daar niks over heeft, dan heeft het niet zoveel waarde voor iemand anders. Want dan kunt u van alles roepen. Dat is mijn vraag, daar wil ik een antwoord op.
Het is interessant als ik met mijn vriend Vincent vaak praat. Dan beginnen we al vanuit het punt dat het pragmatisme als filosofie nooit eigenlijk heeft gewerkt met de term ontologie. Het is gewoon geen term dat pragmatisch filosofie gebruikt. Het zegt gewoon van, we beginnen eigenlijk als mensen, talige wezens, door de taal krijgen we een bepaalde bewustzijn. We praten met andere mensen, we zijn bezig. Taal is een middel om bepaalde dingen te bewerkstelligen in de wereld. Want we zijn organismes in een wereld, we proberen bepaalde dingen te bewerkstelligen. We kijken heel goed hoe mensen bezig zijn met problem solving. Dat is wat we gedeeltelijk beschrijven in gesprek met hen. En de vraag is, hoe kunnen we bijdragen om te zorgen dat de mens, dat eigenlijk een wezen is die vrij is, hoe die mens nou veel vrijer kan opereren. Dan weten we zeker dat er macht is, machtselementen, maar we zeggen, iedereen heeft een bepaalde soort macht. Het is niet dat je hebt mensen met macht en mensen zonder macht. Je hebt mensen met een bepaalde hoeveelheid macht in bepaalde contexten en je hebt mensen met een bepaalde hoeveelheid macht in andere contexten. En dan gaan we kijken eigenlijk hoe dat werkt. En vervolgens de aard van uw realiteit beschrijven, dat is toch, of niet? De aard van mijn realiteit. Ja, dat is waar u verschil met de tot een conclusie op basis van het beschrijven. Ja, maar stap voor stap. Laat me dat verschil brengen naar beleid. Want op het moment dat we dat doen, dan zien we ook waar de verschillen zitten. Want je zei net, kom in een wijk, ik zie voorlopig geen Antillianen, Marokkaan, ik zie mensen. Maar in het overheidsbeleid, nu speelt al een aantal jaren, vraagstuk van achterstanden op basis van etniciteit en sociale kenmerken. Ja? Dus de vraag is bijvoorbeeld, zou je positief actiebeleid? Of waar is dat op gebaseerd? Welke analyse is positief actie gebaseerd? Dat is gebaseerd op de analyse dat allochtonen, gekleurde mensen, hoe je ze allemaal ook wil noemen, een achterstand hebben als gevolg opgelegd door de samenleving en dat moest gecorrigeerd worden door de samenleving. Dat is de reden, de ratio achter dat beleid. Dus als ik kritiek heb op de beleidsuitgangspunten, en het beleid, ik vind bijvoorbeeld dat, dat we problemen hebben op de arbeidsmarkt, de beeldvorming, dat herleid ik niet tot zomaar abstracties. Ik denk dat ze ergens vandaan komen en ik vind dat als je een theorie ontwikkelt, moet die theorie je handvaten geven over hoe je in dit soort situaties moet omgaan. Dus bij mij gaat het om de vraag van uiteindelijk worden er stellingen verkondigd. Fransjo verkoorde stellingen, Alex van Cyprian verkoorde stellingen, maar mijn probleem met Alex is niet of het wel of niet een vriend is. Of hij een heleboel andere goede dingen gedaan heeft. Kijk gewoon, wat schrijft Alex hier? En als hij 1000 goede dingen gedaan heeft, geweldig. Maar dat zegt niks over of zijn stelling correct is of niet. Mm-hmm. En mijn punt is, als hij stelt, van jongens, black identity politicians met dit boekje in de hand, houd er maar mee op. Wat hij dan zeg ik, het klopt niet, want die stelling klopt niet. Die hij hier zegt namelijk de kwestie is van afspraken enzovoort. Dus het is meer dan een beleving van, jij beleeft de werkelijkheid anders dan ik. Het gaat dan eigenlijk om, deze afspraken, deze stellingen, leiden wel tot beleid. Beleid. om te beginnen. Nogmaals, ik denk dat je een keer een debat met Alex zou moeten hebben. Graag. Maar wat Alex hier zegt is, Francio Guadalupe gooit de knuppel in de hoenderhok van niet alleen de, tussen aanhalingstekens, witte Nederlandse karakteristiek, maar eveneens van, tussen aanhalingstekens, zwarte identity politicians. Beide zouden nu toch eens, van terminologie, beide, en daarmee hun blik moeten gaan deracialiseren om daarmee de flexibiliteit van mensen in het alledaagse praxis te leren zien in plaats van de verhullende staarheid van het wetenschappelijke en het activistische conceptuele discours. Ik kan hem alleen maar gelijk geven. Nou, dat is een heel andere iets dat heel helder wat van Cyprian eigenlijk zegt.
Nou, hij heeft eerder een vraag. Ik snap het wat gevoel je in dit debat. Ik zal het proberen uit te leggen. Dat voor mij persoonlijk gaat dat debat van zwart-wit en van maatschappelijke macht gaat al terug vanaf dat ik 4 ben. Een eerste confrontatie met mijn buurjongetje. Dezelfde huidskleur als ik. Ik noem mezelf graag wit en niet blank vanwege die historische positie die je dan toegedicht krijgt. Maar hij begon al termen te gebruiken als dat zijn bruinen en wat doen die hier en huizen en banen en dat soort verhalen. Dat nam hij dus mee van zijn ouders. Ik kreeg dat niet mee en ik was een vrij mens, vond ik zelf, want omdat ik zag geen barrières. En wat ik een beetje proef in die discussie tussen Francio en Hira, dat is dat je wil zeggen van, en dat probeerde jij dacht ik ook met de psychologie, als je nou eens echt teruggaat naar je echte kern en je doet je ogen dicht en je voelt, je raakt iemand aan en je maakt contact, dan voel je een mens. Dan voel je iets waardoor je elkaar kan vinden. Dan kun je meteen gaan zeggen, ja, maar dan hebben we het dus niet over macht en niet over de werkelijkheid. Maar je hebt het wel over dat wat menselijk is en een contactmoment waarin al dat gezeik niet aanwezig is. En als ik dan dit debat hier hoor, dan word ik helemaal onrustig. Ik kan het moeilijk verwoorden, maar dit debat, daar zit geen ontmoeting in van mensen. Daarin zitten allerlei elementen van geschiedenis, van een interpretatie over hoe macht werkt, et cetera, et cetera, et cetera. We raken de weg kwijt. Okay. Mijn vraag heb ik nog niet gesteld. Want het lijkt net alsof jullie hetzelfde startpunt hebben. We willen iets doen tegen dat de maatschappij nu zo vervelend is en dat we zo moeilijk elkaar kunnen vinden. Dan gaat Francio die kant op richting. Ga nou eens terug naar wat een kern van een mens is. En dan hebben we dus termen gehanteerd die verschillen bevestigen in plaats van mensen ontmoeten. En jij zegt juist, ja, maar we hebben de geschiedenis, we hebben methodiek, we hebben machtsbastions en die moeten we aanvallen. Ja, ik hoop dat... Ik heb het gevoel dat dat niet werkt uiteindelijk. Omdat dat namelijk voortdurend strijd op ego-niveau van de mens is. En niet op het niveau van liefde. Ik hou van mensen. Ik hou van iedereen in de wereld. Ik wil geluk, ik wil liefde. Ik wil al het beste van de wereld. Zo wat? We kunnen naar huis gaan. Nou ja, dat doen we ook zo. Maar dat is niet waar het debat over gaat. Precies. Dus op het moment dat debat wordt gekoppeld alsof dat afwezig zou zijn, alsof ik niet van mensen houd, alsof ik een probleem heb met Francio zijn persoon, alsof dat is niet de debatten die wij horen te hebben. Weet je? Want dat is wat mij betreft, ik kan je nu al zeggen, ik hou van je klaar. Nou, maar wacht even, ik heb ook begrepen... Het gaat bij wetenschap, bij discussie, bij beleid gaat het om andere zaken. Zo is het ook. Nee, the man in the green. Sean, ja, go ahead. Nou, het is volgens mij een beetje idealistisch wat Francio zegt. En ik kan er ook achter staan. Maar de realiteit is dat, is er rassendiscriminatie? Is er etnische discriminatie? Is er discriminatie op religieuze gronden? En dan gaan we kijken of dat zo is. Dan moeten we iets eraan doen. Inderdaad, we houden allemaal van elkaar. Maar er zijn instituten en individuen die dat anders zien. En die juist, zij maken het beleid. En zij maken het leven aan bepaalde mensen zuur. Dus ik weet niet of je met dat idealistische tot oplossingen kan komen op dat gebied. Dat wilde ik geven. Jij wilde ook insteken? Ja, ik wil ook insteken, eigenlijk op verschillende manieren. Want ik denk wat die meneer daar zegt is, en aan de ene kant is het heel reëel, want er zijn historisch gegroeide machtsverschillen die mensen een bepaalde identiteit toewijzen op basis waarvan ze op een bepaalde manier behandeld worden. Maar tegelijkertijd denk ik, en dat is Francio's punt, dat je daar niet dat je dat niet hoeft te reproduceren. En dat je misschien op basis van een soort nieuwe zintuigelijkheid tot nieuwe kennis kan komen. Dus ik heb het idee van Francio, ik heb er vaker over gesproken, dat wat hij dan noemt de event, dus dat je open moet staan voor het nieuwe
En dat je op een gegeven moment op basis van het unieke van een bepaald moment, dat je daar nieuwe woorden voor moet zien te vinden. En als je dus blijft denken in dat oude etnische groepsdenken, dan het is wel goed om het ter discussie te stellen, maar je reproduceert ook een bepaald essentialistische indeling van de werkelijkheid. Dus ik denk dat daar een tussenpositie is, dat je zowel recht kan doen aan het racisme en aan de werking daarvan, zonder dat dat een ethische opstelling wordt, zonder dat dat leidend wordt voor hoe je in het leven staat en hoe je met andere mensen omgaat. Hij kon schrijven over de VS dat Caribische intellectuelen zijn brede intellectuelen omdat wij realiseren ons dat het gaat om, als je Caribisch wil zijn, moet je eigenlijk de rest van de wereld hanteren. Je moet de rest van de wereld begrijpen en je kan niet zeggen dit alleen maar is mijn cultuur of identiteit. En dan krijg je een andere politiek, je realiseert je dat je niet meer kan denken, zwart is progressief, wit is conservatief, dit is Judge Clarence Thomas en zijn vrouw, Virginia, extreem conservatieve in de VS. En dus heb je een heel andere manier van kijken. Je denkt niet meer in die termen, want je weet hier in Nederland hebben we deze figuren. Bolkestein, Wilders. Dus zien we Wilders, Bolkestein, beide hebben grootmoeders van Indonesië. We leven een andere wereld. We leven niet meer in zwart-wit. We hebben ook conservatieve denkers in Ayaan Hirsi Ali of middeldenkers. Niet extreem conservatief of progressief. En dus moeten we keihard zijn als het gaat om de discriminatie van bepaalde volkeren tegenwoordig. Ik moet kunnen zeggen, ik ben de Berber als je de Berber discrimineert. Ik ben de Arabier als je de Arabier discrimineert. Maar omgekeerd, als mensen, moet ik ook kunnen zeggen, sommige dingen zijn fout. Ik ben ook de Jood. Dit is wanneer de konijn zegt van ik ga nou eigenlijk met de schildpad op pad. Dat we samen lopen. Ja, hier. Op mijn pace. Nou kan het zijn dat Hira kan denken van, nou waarom zouden we eigenlijk intrekken? You're moving a bit too fast for me. Dat is mogelijk. Ik zou zeggen dat we het openmaken voor de rest van de mensen, want je hebt natuurlijk in de zaal monkeys, je hebt teddybears, je hebt leeuwen, eagles, noem het maar op, jullie allemaal, met diverse visies. En dat we in ieder geval dan kunnen praten met elkaar over hoe en wat. En dan leren we van elkaar, gebaseerd op onze andere manieren van kijken en nadenken over de wereld. Yes! Ja, jij zit in de mogelijk. Ja. Dus ik zou zeggen, ga je gang. Ja, dank je Francio. Ik ben blij met je inbreng. We hadden in het telefoongesprek gedacht van, hey, wordt dit wel een debat als je het met elkaar eens wordt op een aantal punten. Dus ik ben blij dat we eigenlijk op een aantal punten oneens zijn met elkaar, zodat we die discussie ook kunnen gaan. Het eerste verschil van mening is dat ik debatten niet zie als wedstrijd. Dat is het eerste. Dus dit is niet een wedstrijd van Francio versus Sander. Omdat wetenschap is geen wedstrijd. Wetenschap is de zoek in mijn conceptie naar een constructie van de waarheid. Een constructie van de realiteit. Hoe zit de realiteit in elkaar? En het kan dus best zijn dat ik op een gegeven moment een bepaalde opvatting heb. Andere mensen bekritiseren mijn opvatting en komen daarbij met dingen waar ik het over eens kan zijn. Niet omdat ik die persoon aardig vind of onaardig, maar omdat we in de wetenschap methodologie ontwikkelen. Dus tot kennis kom je niet om te zeggen van nou, als je zegt van in de wetenschap poneren we stellingen. Dat is niet de stelling van Francio, dat is een stelling die mensen achteraf zullen geven, misschien een naam eraan verbinden.
met de stelling van hoe zit etniciteit in elkaar? Hè, als het hierop kort sluit. Dus aan het eind van die avond of van de middag ga ik altijd nadenken over de vraag van wat zijn de punten die hij gebracht heeft waar ik nog niet over heb nagedacht. En niet de vraag van wie heeft gewonnen. Dat is punt 1. Punt 2 is, op het moment dat je stellingen verkondigt, en dat doen wij als intellectuelen, we verkondigen stellingen, en we verkondigen niet zomaar stellingen, ik vind dit en jij vindt dat, we verkondigen wetenschappelijke stellingen. En wat is het verschil? Dat je bij de wetenschappelijke stelling, en dan komt het inderdaad op een verschil in wetenschapsfilosofie, over de vraag van bestaat er zoiets als een objectieve werkelijkheid die door de wetenschap kan worden gekend? Is het mogelijk dat de werkelijkheid om ons heen objectief is? Dat wil zeggen, bestaat los van jou en mijn intenties. Dus je kunt zeggen van, bestaat dit gebouw? Of droom ik het? Dat zijn wetenschapsopvattingen. En uiteindelijk zeg ik van, hier, er bestaat wel, sterker nog, elke dag opereren we met het concept van objectiviteit. Als je naar de dokter gaat en de dokter zegt tegen je, meneer, volgens mij heb je kanker. Dan ga je niet zeggen, je verzint het maar joh. Je vraagt, waar zijn die testen? Waar zijn de uitslagen van de bloeddingen? Je zoekt naar objectieve gegevens over de stelling die hij verkondigt, namelijk dat je kanker hebt. Op het moment dat je stellingen verkondigt, dan als het gaat op het niveau van, luister, we willen een vreedzame samenleving waar iedereen leuk en aardig is, ben ik natuurlijk met je eens. Ja? We moeten in liefde met elkaar leven, of je nou blank, zwart, ben ik met je eens, natuurlijk. Het zal gek zijn. Ja? Maar voor mij is dat geen wetenschappelijke discussie. Het is een intentie waar ik van harte achter sta. Ja? De wetenschappelijke discussie is bijvoorbeeld de vraag, is etniciteit een constructie, een kwestie van afspraken? En dan is het voor mij niet van jij vindt dit en ik vind dat. Want dan ga ik in de wetenschap kijken van hoe toets ik die stelling. Toetsing is de basis van wetenschap. En toetsing heeft dan twee componenten. Eén is een empirische. Kan je toetsen met feiten? En twee is theorie, logica. Is het logisch? Heb je een theoretische constructie waarbij je zegt van nou, dit is iets wat in zichzelf logisch is. Dat zijn aspecten waarmee we bepalen of je stelling dat etniciteit een kwestie van afspraken is, of het wel of niet waar is die stelling. Niet of ik je aardig vind of niet aardig, want ik vind het dan zo hartstikke aardig. Dat staat voor mij bij de kijk. Dus voor mij geen discussiepunt. Voor mij een discussiepunt van hoe toets ik de vraag. Een tweede element overigens is, naast toetsing, is wat zijn de beleidsconsequenties? En dan gaat het om de vraag van welk beleid volgt uit jouw stellingen. Op het moment dat ik zeg van, ik vind bijvoorbeeld, neem een dwarspraat, hè, van mensenidentiteit, posities enzovoort zijn historisch gevormd. En ik heb een discussie over de vraag van Sinterklaas. Dat is een beleidsvraag. Moet een kinderopvangcentrum Sinterklaas vieren met een zwarte pieten of zonder een zwarte pieten? Het is niet zomaar een discussie. Het is een discussie die elke dag rond Sinterklaas plaatsvindt in allerlei plekken in Nederland. En dan is de vraag van waar, op grond van welke overwegingen kom je tot beleid? En op het moment dat de theorie hebt, ik zeg van kijk, voor mij is het een kwestie van beschaafdheid, ontstaan uit slavernij. Dus op grond van die reden zeg ik van in een beschaafd land hoor je. Het is een morele stelling namelijk, gebaseerd op een wetenschappelijke analyse van hoe eigenlijk dat verschijnsel is ontstaan. Moet je herstel betalen over slavernij? Dat is een dwarsvraag. Allemaal gevoelige thema's die ik even noem. Voor mij is dat is een heel belangrijk beleidsissue of je wel of niet vindt dat herstelbetaling zou moeten plaatsvinden. Moeten moslims met een hoofddoek in het provinciehuis, waar we het straks verbieden, maar dat zijn beleidsvraagstukken die afhangen met hoe jij kijkt naar identiteit. En ik denk dat we eigenlijk qua, je kunt niet zeggen van nou ik zoek maar iets wat nuttig is om te bepalen of moslims wel of niet
een hoofddoek zouden moeten dragen. Het gaat niet om nuttigheid. Het gaat om wat is je opvatting over hoe die samenleving in elkaar zit en wat identiteit is. Dus even samengevat, ik denk dat we verschillen hebben in wetenschapsopvattingen. Met daaraan gekoppeld ook verschillende beleidsdingen, maar waar we niet met elkaar verschillen, denk ik. Ik vind het net zo aardig als mijn zoon. Het is wat jonger dan ik. Dus. Dankjewel, dankjewel. Nou, jij zit nu ook toe popelen natuurlijk, dus vooruit. Nou, niet zo wel. ik denk, Ira, dat je het heel duidelijk hebt laten horen, net in je repliek, precies waar we in verschillen. Dat we een heel andere wetenschappelijke opvatting hebben. Jij hebt het over waarheid, realiteit, objectiviteit, juist de dingen dat ik net zei, daarvoor gebruik ik bruikbaarheid. Realiteit is voor mij gewoon een beschrijving. Objectief is, hebben we veel meer overeenstemming of minder overeenstemming over bepaalde dingen. Je hebt vanuit jouw optiek de kwestie van wetenschap als kennisproductie, want je zoekt naar de waarheid. En voor mij is wetenschap eigenlijk het vergroten van onze morele imaginaire. Dat is waarom ik het doe. Omdat ik alle vormen van wetenschap niet zie als buiten geschiedenis, maar als deel van onze menselijke geschiedenis. En daarom moeten we continu proberen om onze morele imaginaire te vergroten en verbreden. Vanuit die optiek bekijk ik het. En je hebt een aantal van die polemische dingen net benoemd. Misschien na de pauze zeg ik, laten we met z'n allen praten over die polemische zaken, zoals wat is nou herstelbetalingen, hoofddoeken, de Zwarte Piet Sinterklaasfeest, etc. etc. Ja. Even terug. Ik laat het niet zo gemakkelijk los. Je zei tegen me, ik moet met je meegaan. Dus ik ga ook met je mee. In de vraag van. Kijk, je schrijft in jouw essay, en Alex van Cyprian pakt ook de beleidsconclusie eruit. Die zegt ook van ja, jongens, dit essay kan ik nu gebruiken om te zeggen, al die black identity politicians, jullie hebben een verkeerd beeld van de werkelijkheid. Ja, je werkelijkheidsopvatting klopt niet, want ik zie dat voorbeeld wat hij aanhaalt van die studenten op Aruba. Ja, etniciteit speelt geen rol meer bij jongeren. Dat is eigenlijk het verhaal wat Alex op basis van jouw essay als beleidsdingen naar voren brengt. Hè? Dus op het moment dat dat zo is, dan ga ik wel de vraag stellen van waarheid. Klopt het wel dat etniciteit, hè, dus de etniciteitsbeleving, een eigenschap, het niet beleven van etniciteit, een eigenschap is van jongerencultuur of een gemanipuleerde beeldvorming? Want als het een eigenschap is van een jongerencultuur of gemanipuleerde beeldvorming, dat is voor mij niet een, zoals ik zei, niet een kwestie van wel eens of niet is. Want dan zeg ik van, oké, maar hoe bepalen we dat? Dan zeg ik dat bepalen bijvoorbeeld door het experiment. Dus wat is de rol van toetsing in de wetenschap? Franzio, want dan speelt dat bij jou geen rol. Toetsing speelt bij jou geen rol. Nee, ik weet niet of... Toch? Als je het zo formuleert, dan hoef je niks te toetsen, je hoeft het alleen maar te zeggen. Ja. Ik vind dit en jij vindt dat en we... Maar als je dat doet, dan bestaat nog geen wetenschapsontwikkeling. Als je geen toetsing hebt. Ik denk dat heel veel mensen sowieso willen pauzeren. Je hebt een heleboel gezegd. Ik ga heel kort. Maar heel veel mensen willen graag wat drinken. En we moeten zorgen dat mensen in ieder geval wakker blijven. Denk erover na in de pauze. De vraag is of toetsing cruciaal onderdeel is van de wetenschap. Dames en heren, volgens mij hebben de discussanten dorst. wij ook. Ik mag in algemene zin wel vaststellen, ik heb zelden debatten gehoord waarbij ik zo vaak vriendschaps- en liefdesverklaringen heb. besluit dit deel. We gaan pauze houden voor ongeveer een half uurtje. Ik nodig u echt uit om daar ook gebruik van te maken, om vragen te genereren. Die u zo meteen op de heren los kunt laten. En er is een goed beginsel
De leukste vragen zijn stupid questions. Ja. Dus vraag ze maar. Durf het alsjeblieft. En denk niet van dit is te stom geworden. Dank u wel. Context is wanneer je eigenlijk niet accepteert identiteiten dat je hebt gekregen, maar dat je zegt wij gaan iets nieuws worden en gebaseerd daarop gaan we tegenstrijden. Niemand die eigenlijk uit Afrika werd vervoerd, zei I am a slave. Die zeiden ik ben dat niet. Ik ben iets anders. Ik denk dat we terug zouden moeten gaan en weer onze Caribische schrijvers lezen. Kamal Braithwaite van Jamaica die zei het probleem is eigenlijk dat donkere mensen in het Caribisch gebied nog steeds denken dat hun naam Afrikaan is. We have to find a new name for ourselves. Daarin zei hij, misschien is Arivans een nieuwe naam. Wij die eigenlijk aankwamen. Een heel andere iets dan terug zijn van de W.E.B. Du Bois. Heel bekende Amerikaanse socioloog. Die had het over de 13 quid. Dat een andere, de derde categorie. Nogmaals, Fanon. Fanon had het over wanneer gaan we elkaar aanraken. Wanneer gaan we nou eigenlijk zien dat we elkaar continu blijven aanraken. En hoe kunnen we gebaseerd op die aanraking iets anders creëren. Dus politiek is volgens mij niet meedoen aan categorieën die eigenlijk een historisch ballast meedragen. En dan denken, nou gaan we het een beetje oplossen met onze etnische categorie die we hebben geoordeeld. Maar okay. Iets anders. Hij heeft een CD daar. Daar staat op. Ga je nou, ik ben Walter Boerne. Ik heb deze discussie met interesse gevolgd. En mijn sympathie gaat naar Francio. Omdat het waar is dat mensen, als ze ergens toe in staat zijn, het toepasbaar is op andere mensen. Dus als we dus de machtsfactor hebben van de westerse of witte wereld, zijn het gewoon mensen die iets het ooit geleerd hebben het te kunnen toepassen. Hoe komt het dat wij dat niet kunnen? Nou, ik heb die vraag een aantal jaren geleden gesteld aan mezelf. En vervolgens ben ik aan het werk gegaan en ik heb het begrip intrawaarde geïntroduceerd. Ieder mens heeft een brein dat in een bepaalde context tot bepaalde waardes leidt. Ieder mens heeft een bepaalde veerkracht die in een bepaalde context tot bepaalde waardes leidt. Nou, ik heb in eerste instantie werktuigbouw gestudeerd. En ik heb gezien dat wij als werktuigbouwers mechanismes kunnen ontwikkelen die zelf ons naar Mars brengen. En systemen zorgen ervoor dat er een bepaalde waarde en waardigheid ontwikkeld wordt in de machinerie. Voor mensen is dat ook zo. Ik heb dat systeem ontwikkeld en gezien dat ieder mens, of die nou man, vrouw, kind of wat is, die heeft bepaalde waardes. Ik ben het eens met meneer Helberg, dat het moment waarop de conceptie plaatsvindt, al een gen is die opslaat welke gemoedstoestanden de mensen hebben die dat doen. De ontwikkeling die daaruit voortkomt, maakt dat wij op dit moment nu hier zitten en kunnen praten met elkaar. Of dat we ergens in de Bijlmer in de goot liggen. Okay, nou. Nou, dus die waarde en die waardigheid die in ieder mens zit, is interessant om dat te gaan beschrijven, te ontdekken, te combineren tot een goed werkend systeem. Dat het inwisselbaar is. Dankjewel. Het is zwart tijd, dus ik heb toch tijd voor een paar vragen. Ik leid al even eerder aan jij, maar dan moet jij. Het gaat meer over het beleid. Een van de dingen die ik interessant vind wat Francio zegt, is bevraag de mensen. Er is op dit moment een discours in ons land waarbij het erover gaat of we het specifieke beleid moeten afschaffen en naar algemeen beleid toe gaan. En algemeen beleid betekent dus dat in principe er één gemene deler is. Je moet je gedragen als Nederlander. En mijn idee is dat de menselijke maat in het beleid terug moet komen. En dat je dus beleid moet voeren op maat. En dat betekent dat je inderdaad niet moet denken in termen van Antilliaan of in termen van Suriname. Maar als er een bepaalde wijk is met problemen, dan ga je naar die wijk toe. En je kijkt naar welke problemen in die wijk zijn. Want wat gebeurt als je denkt dat het een Antilliaan is? Dan denk je dat je een Antillianenprobleem gaat oplossen. Terwijl je daar in die regio, als je in die regio op dat moment de mensen helpt om hun levenssituatie op die plek te verbeteren, dan raakt het verbeteren. Dan gaat het niet meer om of je Antilliaan bent of niet. Okay, en, het gevaar is nu, daar vind ik het belangrijk om te zeggen, dat we het hebben over algemeen beleid
tegenover specifiek beleid en eigenlijk die menselijke maat moeten weten, namelijk vragen aan de mensen. Want iedereen praat over de mensen, maar mensen vragen nooit aan de mensen wat ze zelf willen. En daar vind ik het belangrijk dat die opmerking gemaakt wordt. Want etniciteit doet de mensen denken dat ze weten over wie ze het hebben. Nog één vraag van een dame. Nou, heel eventjes, die klompjes moleculen, hè? Dat kan allemaal, dat is allemaal waar, hè? Conceptie allemaal. Die klompjes moleculen, dat is waar, hè? Maar ja, als het klompje moleculen Mohammed heet en hij gaat voor dezelfde job, krijgt hij die baan niet, hè? En als hij Pietje heet, misschien wel. Dus dat even voorop, hè? Maar laat onverlet, ik ben het eens met Francio, ik ben ook van die stroming. Mensen hebben altijd nog de regie over hun leven. Dat is de bottom line, hè? Ik werk ook met groepen kinderen, waar mijn doel is om die kinderen zich te laten realiseren dat ze kwaliteiten hebben. Al zegt de hele rest van de wereld dat ze ze niet hebben. Ze hebben kwaliteiten en als ze die kwaliteiten ontwikkelen, gaan ze ergens heen. En zij bepalen waar ze heen gaan. Dat is waar. Komma. Maar er is een werkelijkheid die anders is. En we moeten die werkelijkheid ook willen zien. Want die werkelijkheid moeten we meenemen om zo effectief mogelijk die route te kunnen lopen. Want diezelfde kinderen waar ik mee zit te praten, dat ze zich bewust worden van hun kwaliteiten, die moeten ook leren dat er in de samenleving mechanismen aan het werk zijn, buiten hun wil om en buiten hun vermogen om die te beïnvloeden om, die ze uitsluiten. Ze moeten hun eigen kracht kennen, maar ze moeten ook weten wat er aan de hand is, waar ze geen greep op hebben, hoe ze op een andere... Dat wou ik. Dus het gaat om balans en evenwicht. Heel goed. Wanneer gaan we dan die kinderen dan leren van, hé, luister... Oh, sorry. Heren. Wie van jullie wil nog wat zeggen, want ik ga afronden. Ze zijn het zo eens dat ze durven niet meer te vragen. Nou, bedankt iedereen dat jullie er waren. Leuke gesprek met elkaar gevoerd. Inderdaad, er zijn kwesties zoals racisme, vormen van discriminatie. Die moeten we aanpakken. Maar we moeten manieren zien te vinden om eigenlijk weer politiek bewust te zijn. En politiek bewustzijn is niet gemeenschap of gemeenschapsdenken. Politiek bewustzijn is niet theologisch denken van either you're my friend or you're my enemy. Maar het is een andere manier van denken. Het is eigenlijk zorgen dat je een kingdom in this world creëert. Langzaam, dat we in ieder geval zorg dragen voor elkaar. Nogmaals, iemand die ik vandaag er niet over heb gehad, en iedereen die me kent weet dat ik het vaak erover heb. Mijn grootmoeder die continu zei, Francio, niemand is beter dan jou, maar jij bent ook niet beter dan iemand anders. Dankjewel. Ja, ik wil Francio heel hartelijk bedanken dat hij op die uitnodiging is ingegaan. Ik hoop dat het debat verschillen laat zien die er zijn op het terrein van etniciteit, wetenschap en welke consequenties het heeft. Amazouk Lau, de voorzitter van ISR, die zal straks uitleggen hoe we vanuit ISR met dit verhaal verder omgaan. En ik hoop dat mensen daar wat aan hebben. Dankjewel. Als de heren tenminste weer willen gaan zitten even. Om zowel Francio als Dio, dat heb ik nu geleerd, zich op deze wijze hebben opgesteld. Ik vond het een heel interessante gedachtenwisseling. Ik vond ook dat u als zaal op een hele leuke wijze hebt ingestoken. Dank daarvoor. En ik zou dus nu hier de zaak willen overdragen aan Amar, die u namens de ISR zo even zal toespreken. Dank u wel. Ik ben murf gebeurd, maar wel 5 minuten, dames en heren, welkom. We gaan bijna weg. Dit debat is georganiseerd door ons Suriname en het International Institute for Scientific Research. Wij zijn
Jong Instituut en ik wil daar u iets over vertellen. Heb je hem? Waar wij naar streven, dames en heren, is om wetenschappelijk onderzoek te doen naar diaspora-gemeenschappen in de wereld en een alternatief visie te geven op zaken als kolonialisme en op de postkoloniale samenleving. Het instituut richt zich op de relatie tussen etniciteit, sociale klasse en natievorming met de nadruk op thema's waar wij vandaag over gehad hebben. Welke activiteiten ontplooien wij de komende periode en wat hebben wij reeds gedaan? De activiteiten doen wij op 5 manieren. Het uitbrengen van publicaties, het organiseren van debatten zoals deze, het opzetten van cursussen en e-learning, het organiseren van conferentie en we zijn kort geleden hebben we een werkgroep opgericht, historisch recht. Ik zal een aantal voorbeelden geven. Vanuit het instituut hebben wij nu 3 publicaties uitgebracht. Hè, als het gaat om een van onze doelstellingen of activiteiten, namelijk het publiceren van heel veel stukken. Het eerste boek dat we hebben uitgegeven is van Padmini Kanhai Mission. Dit boek is uitgekomen in mei vorig jaar. Het vertelt het verhaal van een Hindoestaanse familie, of een man die vanuit India naar Guyana is vertrokken. Zijn naam is Chandrasekhar Sharma. Hij heeft daar als contractarbeider gewerkt op de plantages in Guyana. Met zijn kinderen is hij vertrokken naar Suriname. En vanuit Suriname zijn de kinderen de wereld ingetrokken. Nederland, Engeland, Duitsland, Oostenrijk, Griekenland, Trinidad en Barbados. En het is ongelooflijk leuk om te zien dat die familie, die uitgewaaid is over de hele wereld bijna, met elkaar toch contact heeft blijven houden. Het is leuk om te kijken hoe al die mensen zich in die verschillende continenten zich hebben ontwikkeld. Dan is uitgekomen een boek van Armand Zunder over de herstelbetalingen, die kent u allemaal. Het is een monumentale studie, vinden wij zelf, als het gaat om de geschiedenis van de slavernij en de herstelbetalingen. En het is ongelooflijk positief ontvangen in de samenleving met ook een heleboel andere soorten reacties. Een ander boek dat ook in heeft geslagen als een bom is het boek van de heer Rajinder Bhagwanwali. Zijn boek heet De Nieuwe Altaar van Slavernij. En dat boek is uitgebracht in samenwerking met NSAI, SIN en ISSR. SIN staat voor zijn naam Instituut Nederland. En NSI staat voor de Stichting, Nationale Stichting Hindoestaanse Immigratie in Suriname. Dit gaat over de geschiedenis van de contractanten gedurende periode 1873-1916 en wat daarna gebeurd is. Wat is er gebeurd met de cultuur van de Indiërs die naar Suriname kwamen onder druk van het kolonialisme? Een ander ding wat wij binnenkort aan het boek wat wij binnenkort gaan publiceren is het boek van Jan Schalkwijk. Het komt op 16 april aanstaande wordt uitgegeven. En het boek heet Jan Schalkwijk is de vader van Maarten Schalkwijk, die kennen jullie allemaal waarschijnlijk wel, hoogleraar in Suriname. Dat boek heet Ontwikkeling van de zending van Zuid-Caribisch gebied, in het bijzonder onder de Hindoestanen tussen 1850 en 1980. Schalkwijk put uit bronnen van EBG-archief. Hij beschrijft in zijn boek het dagelijks leven van de zendelingen en het contract die de zendelingen had met de Hindoestanen. De verslagen van het contract geven ons een indringend beeld over de wijze waarop missie heeft plaatsgevonden, de wijze waarop kerstering heeft plaatsgevonden, maar ook heeft geleid tot bijvoorbeeld zaken als sociale uitsluiting. Een buitengewoon interessant boek die wij gaan publiceren op 16 april in Den Haag. Een ander boek wat uitkomt is het boek van, aan de hand van Bhagwanwali. Dat boek heet Titteri. Titteri was een contractant in Marienburg en zij is tijdens opstand op een buitengewoon gewelddadige manier, heeft zijn kogel door haar hoofd gekregen. Maar zij was een van de leidsters van de opstand in Marienburg. Maar ook behandelen wij de wijze waarop dat boek van Cynthia McLeod gaat erover hoe duur was de suiker. Of nee, terug naar Marienburg. Over de wijze waarop men daar contractanten hebben gefusilleerd
en die hebben gedumpt in een massagraf met abluskalk. Al die aspecten heeft Bhagwan Bullock op een buitengewoon indringende manier beschreven. En dat boek komt uit op 5 juni, wanneer de viering van de Hindoestaanse immigratie is. Een ander zeer interessant verschijnsel vinden wij zelf, is een publicatie van een boek met de titel Verboden Liefde. Dat gaat over, dat boek wordt geschreven overigens door Sandeep Hira, directeur van ISSR. Dat boek heet Verboden Liefde, Homoseksualiteit in de Surinaamse Gemeenschap. Nou, u raadt het al, het gaat om hoe zijn de verhoudingen in Suriname geweest over homoseksualiteit. Debatten, dat is eigenlijk een van de kerndingen die wij doen, zoals vandaag. En wij komen heel graag naar Amsterdam en ook in Den Haag vinden een heleboel debatten plaats. En als u onze website ziet, dan zult u dat kunnen zien. Cursussen. Wij zijn bezig om omslag te maken in het denken over het koloniaal verleden. Hoe gaan wij daar met kolonialisme om en alles wat daarmee samenhangt. Een van de dingen die wij daar vandaan gedaan hebben, dus buitengewoon interessant. Het zoeken naar theoretisch kader. Een prachtig mooie discussie vandaag over hoe theoretische kaders kunnen werken. Francisco heeft een heel andere benadering, een nieuwe benadering, dan bijvoorbeeld Deel heeft gekregen. Een mooie samenvatting gaat die mevrouw daar, dat Deel eigenlijk in het midden zit tussen het oude en het nieuwe. Maar buitengewoon interessant om dat allemaal mee te maken. En wij hopen dat wij medio dit jaar met een cursusboek komen waarin wij tal van dat soort aspecten hebben gedaan. Een ander iets wat wij, ander onderwerp dat heel graag willen doen, is het organiseren van conferenties. En of het ook als instituut fungeren in deelnemen aan al die conferenties. Sandeep Hira die gaat binnenkort naar Portugal namens het instituut om deel te nemen aan een conferentie met de titel Eurocentrism, Debates on History, Education and Racism. Het is een buitengewoon interessant fenomeen en wat ik hoop is dat binnenkort, als de conferentie gebeurt, gepasseerd is, daar ook een boek van verschijnt. Een ander iets wat wij net zijn, wat wij pas geleden hebben opgericht, is een werkgroep Historisch Recht. De bedoeling is in dat is een werkgroep historici en juristen deelnemen om allerlei implicaties die te maken hebben met kolonialisme, met slavernij, met contractarbeid, juridisch goed in te kaderen. Kan je het contract wat mijn voorouders toen gesloten hebben, hoe zou je dat nu interpreteren in het kader van internationale verdragen, rechten, rechten van de mens? Hoe was het een evenwicht tussen partijen? Zijn ze misleid? Er zijn een heleboel zaken die niet helemaal vergelijkbaar zijn met herstelbetalingen, maar achterstallig loon en dergelijke. Hoe zou je die juridisch moeten inkaderen en of je daar politiek gezien iets mee kunt doen? Kortom, hele hoge ambities en ambities die wij heel erg graag willen waarmaken. Dank u wel. Voor straks wel thuis en ik hoop u graag mee. Geachte kijkers van NOS TV, dit is het einde van dit programma. We hebben gemeend u ook op de hoogte te brengen van alles wat zich afspeelt met betrekking tot stigma's die ons worden opgedrongen. Francisco Guadalupe is een van de personen die dit punt verleden jaar heeft aangekaart, in zijn boek ook aangekaart. En in deze pittige debat heeft hij kunnen weergeven waarom hij denkt in de richting dat hij denkt. En wij geloven dat het nu ook voor ons van het Koninkrijk heel belangrijk is dat wij ons gaan buigen over de benaming Antilliaan. Dat eigenlijk, zoals Raymond Labat van Mappa het goed historisch weerlegt, eigenlijk geen scheldnaam moest zijn. Want het is de eilanden die voor het land Zuid-Amerika, Centraal-Amerika en Noord-Amerika lagen. Maar iedereen weet dat de naam Antilliaan op een negatieve connotatie heeft. En dat het negatief bedoeld wordt om aan te duiden een groep als zijnde criminelen. Dat vinden we heel erg. 10-10-10 heeft nu met de nieuwe herstructurering van het Koninkrijk der Nederlanden ons de fantastische mogelijkheid gegeven om ons te gaan bezinnen dat wij als groep een nieuwe benaming aannemen om te zeggen wij willen niet langer
crimineel bejegend worden door de benaming Antilliaan. Maar wij kiezen zelf voor een nieuwe benaming. Want de nieuwe benaming houdt ook in dat mensen zich dat moeten aanleren. En in die tijd is er geen tijd om door te gaan met het stigmatiseren en negatief beïnvloeden van groepen mensen die zich in het koninkrijk bevinden. Wij van de andere kant, wij die komen van de eilanden, moeten ook gaan werken op de benaming dat te maken heeft met Makambas. We zullen beter moeten preciseren dat wij bedoelen de Nederlanders. De uit Nederland gekomen Nederlanders die zich op een van onze eilanden of de nieuwe landen gevestigd heeft, zoals Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En dat wij ook onze bejegening van Portugezen, Chinees in de negatieve vorm ook moeten wijzigen. Dus natuurlijk willen we vechten voor een benaming als groep dat positief is, maar moeten wij ook ervoor zorgen dat wij anderen die in onze gemeenschap wonen, of wie dan ook, niet negatief bejegen door hun aan te duiden in een groepsnaam dat negatieve connotatie heeft. Wat wij niet willen, dat ons geschiedt, moeten wij een andere ook niet aandoen. We zullen dadelijk ook van Fransje Godeloup vragen wat zijn samenvatting is en zijn visie op deze interessante debat dat heeft plaatsgevonden in de Surinaamse gemeenschap hier in Amsterdam. Achter de camera heeft voor ons gewerkt Giovanni Jones en Gilito Riley was vandaag als Zorro op de romantische tour. Queridos televidentes, di nostra ve, manevo de mira, nostra drenta dentur huki turskina, pa informazione acuta di importanza pa abo nostra sele. Ad uno stanje ku, ne momento da kinan, ku 10 dala den, ku ta un momento fantastico, pa nos baila ge nombar ku naduna nos, siendo antiano, anto como criminal nan antiano, pa nos baila ge se, anto skoge pa nos mes, un nombar nobo, kamine grupo sin problema ta wordi identifika, pero tambe ta sinti su mes komodo denje. Di otro manda nos, como Yunan di Terra, ese vagabontino, con nos de nos país, afakinan, ta pape di otro grupo di enenan, pa nos nota si sakinan de forma negativa. Pa so no lubida, nos, na nos isla nan, a pape negativo di grupo nan, mané portugués, chinês, e indio nan. E ni fica ku, bam pagatino con nos ta marca otro grupo di gente, pa esa que nota negativo, anteori nos po exigir di otro tambe, pa si mes cons con nos. Atrás de lá, câmara Tico Voz, para você estar. E atrás de câmara Giovanni Jones. Então, nosso amigo Gilito Riley. Eu sou o Viviano, está né, Giovanni. Etapa está arriba, é tour romântico. Aue, 27 de fevereiro. Já você sabe. Gilito arriba, tour romântico. E queda sempre vai da sintonia de Nos TV na RTV7. Ou também arriba na internet, www.nostv.com. E queda pendente, pessoal. Pronto, Nos TV também é um Metamorfosis, uma página completamente nova na internet, que está ainda mais fácil para bom aí o que você busca e está mostrando mais melhor a força de você, Nos TV. Geachte kijkers van Nos TV, wij van Nos TV vinden het heel belangrijk Fransje Godeloup in deze tour te volgen. Ik heb de nieuwe film, of de verleden jaar film van Leiden heb ik weer uit de kast gehaald. Want volgens mij is dit een juiste moment om deze thema aan te kaarten. Je zegt het heel terecht dat wij ook als zijnde een groep die gediscrimineerd wordt, ook moeten oppassen de Makambas in een negatieve connotatie te brengen in onze manier van praten, maar ook de Portugezen en de Chinezen. Ja. Hoe vond je deze dag? Ik denk dat het goed was dat we hier zaten, dat we een gesprek konden voeren, dat ik in ieder geval mijn visie kon presenteren en in gesprek met het publiek en met Sanju Hira over een andere manier van classificeren waarin we eigenlijk de mens, de individu, centraal stellen. Daar draait het om. Hoe kunnen we zorgen dat individuen de mogelijkheden krijgen om zich te kunnen ontplooien? We zijn in een nieuwe traject van de Koninkrijk. In dat nieuwe traject moeten we steeds blijven nadenken over individuen. Wat denk je van de discussie die nu goed losbarst met betrekking tot een hele groep die zegt, dit is een goede moment, 10-10-10, om de negatieve connotatie rondom Antilliaan, dat nu niet meer bestaat, om die bewust te stoppen en dan in gesprek met elkaar te gaan om te komen tot een nieuwe benaming.
Ik denk dat het altijd goed is als mensen denken van wij hebben gebaseerd op onze nieuwe situatie een nieuwe naam nodig. En dat nieuwe naam zorgt voor een nieuwe politiek. Want als je Cambes gaat noemen of Caribisch Nederlander, dan is dat een ander soort politiek. Sowieso denk ik, Caribisch Nederlander die zegt, er is iets gezamenlijk wat Nederlanderschap is. En hoe zorg je ervoor dat mijn specifieke Nederlanderschap wordt gerespecteerd. Cambes brengt ons eigenlijk naar een nieuwe configuratie. Het is niet meer de Antillen, maar het is eigenlijk Curaçao, Bonaire. Nou, en daarin zeg je, je erkent dat er verschillen zijn en je probeert naar iets nieuws te stijgen. Beide benamingen, mijn inziens, vergen andere politiek. Sommige mensen zullen verkiezen om zich Antilliaan te blijven benoemen. In een voorwoord van een boekje dat uit is gekomen van Carine Versluis, Enkeltje Schiphol, zeg ik, Antilliaan zijn is eigenlijk, in het Engels benoemd, the memory of the future of the Kingdom of the Netherlands. Dus eigenlijk betekent het de herinnering aan de toekomst. Dat is wat een Antilliaan is. Een Antilliaan in dat benadering is iemand die eigenlijk vooruitkijkt. Die denkt over een toekomst waarin we elkaar wederzijds zullen erkennen. Oké, wij van OCV denken dat jij een belangrijke rol hierin kan spelen. Ben je bereid zo'n rol te spelen in een soort dialoog? In dialoogvorm of debatvorm dat nog plaats moet vinden dit jaar? Ja, zeer zeker. Ja. Okay. Ik denk een samenleving is dialoog, dus ik ben deel van een samenleving. Ik doe mee aan dialogen. Oké, heel televident is. Geachte kijkers, NOS TV overal. En we hebben uit de kast alles wat Fransje tot nog toe... Want verleden jaar, toen we het hebben gemaakt met de 10-10 beweging, konden we hem niet plaatsen. Maar volgens mij is het nu het moment om alles wat je gezegd hebt weer in een vergrootglas te zetten en dat we ervan leren om anders met elkaar in dialoog te gaan. Nou, prima. Nou, bedankt NOS TV. En we zien elkaar bij de volgende dialoog. Sowieso NOS TV is dan een tv van het Koninkrijk. Interessant. En volgens mij is het de eerste televisiekanaal die eigenlijk catert naar de hele Koninkrijk. Nou, dat is toekomstgericht. Dat is volgens mij wat Antilliaan hoort te zijn, wat Cambes hoort te zijn en wat Caribische Nederlanderschap hoort te zijn. Oké, concluyendo, queridos televidentes, no se vete y tu camina, no se amigo. Francia Guadalupe, también siguiente, para sobra su modo de pensar, para permitirnos, para nos denos entusiasmo, no va mucho lié, forza cambia, no puede venir en el momento clave, anto también, va en vez de estar sacando cosas positivas delante, va en pelea con otro, ¿o no? No tiene razón. Bon. Mira curpa. Oké, querido televidente, strijkcamera. Awe Giovanni Jonas. Anto Wagnos. www.nostv.com.